Tralalala, tralalala. Tralala. Ja, van mij komt er binnen, hè? Hallo het. Ja, dan ben je er helemaal klaar voor, hè? Het moment waar je hem ooit op wacht had, een dik uur lang. Een dik uur lang gewoon zitten te wachten op de livestream. Nou, we gaan naar de boete. We gaan eerst naar een putje wat we hadden. En als we dat putje dan klaar hadden, dan kunnen we er maar verder in, hè? Mag zo eens in. Is het klaar voor? Ben je er al klaar voor? Is iedereen er klaar voor? Heb ik in de chat? Iedereen in de chat klaar voor? Mooi. Dan geven we zo jongens een stukje rin terwijl je houdt. Natuurlijk wel een geheel andere route dan de vorige keer. Hoor je dat? Ik heb mijn telefoon nodig, ja. Mijn telefoon die pak ik samen. Ik ga nou eerst kijk, eerst naar wat doors, hè. Hier, dit ben nog fort. De afval. We produceren namelijk aardig wat afval hier, hè. Dat is een soort internetafval. Hier zitten mijn cookies in. Zo. Zo. En we gaan een liets windje erbij, hoort. Dus geef vooral mij. Ik kan wel achter erin. Zullen we wat de poeder even uitbrengen, heren? Dus kantoor zit vlakbij de klanderij. En daar vlakbij zit ook een afvalcontainer. Zo, hier zit er. Zo, hier zit er. Oh, nee, dit is papier en karton. Nee, nou, dan kent hij dus net niet. Dan gaan we verder in, jongens. Hé, een bankstel. Oh, het waait wel trouwens. Wat verdikke. Ik dacht, ik doe je een pet op, want ik denk het waait al aan elkaar. Je bent dus een bij de klanderij, meestal hier van de parkeergarages hier in de oud. De meestal weer ik nog. Hoi. Nou, zullen we verder zien. Al die ouders in machine. De klanderij, hè. Als je boven de klanderij staat, dat is best wel een mooi overzicht hoe oud. Maar ik ga in een kaartje natuurlijk van de klanderij, dus wie kent er net in? Dan mag het illegaal in, denk ik. Dat zo kennen dat er een oor in uitkomt, dan kunnen we er wel weer in, hè? Bij de ouders erin. Bij de ouders kunnen we er ook niet in rennen, hè, in principe. Maar ik vind het, ja, dat kunnen we muziek natuurlijk. Want daar zit gewoon een trap daar en dan kun je gewoon naar boven rennen. Best wel, maar dan wel een stukje trap rennen, hè? Goed voor de stapjes vanzelf. En we zullen even zien of wat mensen hier onderwijs in komen. We hebben maar praten kennen. Want dat is wel hartstikke leuk natuurlijk. Gaan we vorige week ook weer hartstikke gezellig. Beren gezellig, kan ik wel zeggen. In alle mensen die maar praten wonen, dus dat is gezellig en leuk. Zo, even zo. Is een mooie Range Rover. Dikke Land Cruiser. Een dikke bak net, jong. Zo is mensen in de band daar, maar we dachten nee, maar eerst die poeder kwijt. Ja. We drinken gewoon aan het oren maar die poeder om. Let je reacties vooral in achter. Ik heb ze nodig even het zien. Ik pak aan mijn telefoon erbij, dan kan ik even reageren op wat reacties. Maar ik moet eerst even deze poeder even dumpen. Dit is smart hoor. Zullen we even de klanderij nemen? Was de oorkant even filmen? Ja, ze al hier schilderingen die onlangs. Zo. Dit is Scooby-Doo. Wat is dit? Scooby-Doo? Ik weet het eigenlijk net. Dit is wel van een serie, van een animatieserie. Ja. Dat is net het beste waar om boeten te wezen. Ja. Gadverdamme, wat het vies ding. Even zien, ik moet hier een kaart voor gaan natuurlijk. Zo, daar gaat hij al. Bied pas aan. Zo, daar gaat hij. €2,50. Is weer weg. Kost gewoon €12,50 om in poeder voor te gooien voor bedrijfsafval. Ik zal even zien. Die fiets zit los, Max. Oh, dankjewel. Want die staat door de beul. Ik zal even zien, jongens. Ik ga hier een... Ik zal even zien of dit zo werkt. Want ik ga hier namelijk een heel mooi device hier met de... Even zien, Hudde Jassers. Ja, Hudde Jassers inderdaad, Dirk. Zijn jullie samen en niet met z'n drieën? Wie bent met z'n tweeën telefoon 2024? Dus je krijgt nou de reacties hier erbij. Ik ga ook een heel mooi app kakken voor. Er komen alle reacties van alle verschillende platformen komen binnen. Dus ik ken ook zien dat Sarina Pelzer, die zei yes. Op Facebook. Dus ze is op Facebook te reageren. Dat is helemaal prima. Ze is op YouTube, ze is op Twitch, Connectingburg. Ik zult er al even bij komen. Ik wil alleen denken, wat is dit is een brede modus. Goeies uit Knetarius.
Koop van der Velde, noem maar even chauffeur bus vragen. Huh, wat? Noem maar even een chauffeur bus even vragen stellen. Chauffeur de bus? Beetje Frans. Wat zei Wendy Klomstra op, maar? De Jackson am Cartoon Network. Oh, de Jacksons. Ja, de Jacksons is het natuurlijk. Nou, maar weer naar boven bij de klanderij, hoors? Kan even zien. Hebben we wel 4G Hebben we- binnen? Hebben we 4G je bent? Dat is een hele goede vraag. Dat weet ik net. Dat kent ik net wel, hè? Want ik ga wel een oorideetje waar we erin herkennen. We gaan gewoon even verder in. We rennen even eerste deel. En dan geef ik gewoon even verder in. En misschien kom je nog aan je gym. Bijvoorbeeld dit is mevrouw hier met de hoen. Hallo mevrouw, zoek je wat vregen mij? Wie maakt je een video hier in Ljouwt? Oké. Je liet de hoen even uit? Ja, dat klopt. Ik word toch niet opgenomen? ook, Ja, hè? wie maakt je een live uitsturing hier in Ljouwt? Oké. Nou, helemaal goed. Lekker weer ook, hè? Ja, goed weer erbij, toch? Zeker. Ja, Ja, de hond moet wel naar buiten natuurlijk, hè? zeker. Wat is dit nou voor hond? Een labradoodle. Oh, ja, inderdaad, ja. Ja. En waar is de uitzending voor? Voor de Friese vlogger. Ik heb een YouTube-kanaal. Ken je dat wel? Nee. Ja, YouTube wel, maar ik ken je kanaal niet. Nee, hè? Nou, verdorie, serieus. Ik ben nogal bekend, had ik wat erop. Nou, dan mag ik wat bekender worden. Ja, dat denk ik ook. Ja. Nou, prima. Ik sta er verder in. Best nog. Succes met het doedelen van de Labradoodle. Dank u wel. Zo, dan geef je een deel. Hier hebben we een heel mooi stukje water hier. Dat heet de Potmarge. Ik kan nog niet bij daarin. Zo, dan, hiermee komt via, ja, weet ik waar. Stadstrand. Die wordt ook geleid trouwens. Geleid is schip hier. Shippengeleid. Ik zal mijn telefoon erin pakken. Ja, we zijn een heel nice setup hebben we hier namelijk. Dus we moeten even alle dingen weer even aanpassen op de nieuwe situatie. Hè? Dus even zien. Hey. Zo even zien. Heerenveen of Cambuur? Keuze, zei hij. Maak hem niks uit, jong. Martijn Pol, het is ook hondenweer. Ja, het is hondenweer inderdaad. Ja, Labradoodle weer. Dus we gaan weer naar het centrum, dan. Fijne reis, dankjewel. Visitekaartjes mij nemen, Eduard. Ja, ben ik zo even vergeten dus, hè. Dan mag ze eerst op. Ja, Max, er lezen visitekaartjes op mijn bureau. Oh. Zoals die ophalen, wel? Ja. Oké, dan is het, doe de deel. En dan komt die derde dag wat in. Dat is goed. Ja? Handig dit, hè? Dirk die zei nog visitekaartjes mij nemen. Dat weet ik wel vergeten natuurlijk, want die had ik ook nooit bij mij. Maar met een makkertroon oren staan ze, hè. Dat is zo schande wijze om ze heel dal net te broeken hier. Hè? Even over de Noorderweg roep ik even naar beneden. Hey. Oh, maar weer maar één ding. Die heb ik gauw erin. Oh, die zit ik weer hier. Dit is een rookvrij gebouw. Nou gaan we roken. Ik ga naar mijn foto's denken, hè? Oh, die telefoon valt eraf. Nee, hier mag maar net in. Wat gebeurt er nou? Een voorsting. Oh, je hebt hier. Is leuk. Lekker irritant bij de doorsting. Alle karabinen binnen. Alle karabinen binnen. Oh, het hele gebouw. Helemaal niet meer goed verwaard, maar hey, verschrikkelijk. Alle bejaarden in Oostioer. Zeker wel, maar even een bejaardengebouw. Ik zeg maar een bejaardengebouw, maar... Dit rijdt een beetje, hè? Ik heb wel een paraplu bij me, dus dat is wel fijn. Oh, denk erom. Er is een hoen in die auto. Er is een hoen in die auto, ja. Nee, die. Die voor, zo. Dus ja. Denk erom, je rijdt heel dik op bij de plassen, ja. Zeg maar, we zien. Ja, er zit een hoen in die auto. Die gaat aan de grien denken, hè? Beetje op me, jongen. Dat is juist een wat. Juist een wat, nee. Dat gebeurt hier, verkeer hier. Het verkeer zit hier helemaal stil hier, want er wordt niet parkeren hier. Groetjes van de familie Faber. Zei er Ramon Faber, video en fotografie. Nou, groeten waarom, familie Faber. Weer naar die kant heen nu. Of was dat hoen nog zien? Ik denk dat dat leuk. Weet ik eigenlijk, we kunnen zien bij die hoen. Je zit wel in een dikke Renault, hè? Een dikke Renault Velsatis. Mooi oud bakje. Ik train een heel feest size. Weet je? Oh, er zijn 2 hoenden in, joh. Ik moet hier de hoenenauto dit. Een hoenennest. Wat is dit? Dit hoendie. Die laat de koesten. Een heel rustig hoen. Een rustig hoentje. Deze kant dit, zo. De stagevergoeding is bij Eduard Skinnepoel best geweest. Ja, dat is weer. Hè? We hebben heel beste stagevergoeding. Vrede van Bram. Oh, daar is Max. Daar is het. Ik heb eerst een deel in. Dit wordt heel erg tegen het wetterdeel, hè?
Wat zei je toen? Het is net wat te dicht. Het is net met tinker om, hè? Het is vooral op die camera te zien. Net in het wetterdeuvelje. Waarin wil ik dat hier? Harre jasses, man, wat een vies waar. Net het beste plan om je langs te keren. Nee, dit is niet het beste plan uit. Hoe je dat deel, hè? We kennen gewoon samen, hè? Denk erom, ik wil oud zoen, hè? Jij was meer per jaar? Dit werkt het net. Nee, die wennen net zo nog weer, hè? Dit is wat hoenen waar. En dit is nou die is ook heel meer waar. The hardest extreme circus. Oh shit, wat gaan we hier? Dus ik in de een doen, dan ga ik in ieder geval. Dan was dat wel een doekje erbij had, denk ik, of niet? Ja. Of een t-shirt. Waar had een doekje hier in de bossen? Die handschoen. Die moffen? Ja, dat is net echt handig. Hè? Misschien maar even hoe de markt erin. Dan komen misschien in het maar doekjes. Ja. Dan kunnen we eigenlijk een doekje keepje. Ja, hè? Nou, rennen we even verder. Ik zal mijn telefoon weer pakken, maar ik krijg er koude klauw van. Ja, dat mag maar even. Ja, ik mag maar even in de hand houden, maar de moffen noemen. Oh, maar dan mag ik eerst ontgrendelen. Laura V, ik hoop nog dat het waar beter weer daar. Nee, het is wat meer waar, meisje. Het is meer waar. Kom wat kaartjes brengen bij mijn flat. Kun je de groeten aan Iris doen? Ze is ziek. Nou, de groet nog Iris. En gauw weer beter worden, hè? Ik was zelf ook een beetje verkouden, maar... Een spontane huisstuur in het penthouse van het Amicitia gebouw. Zei het, hoe is Mr. Blue? Zo kennen, ja. Ik ken hem trouwens, ik weet niet of ik trouwens schenken dat hij hier een superchat doet. Ken je even van grap in een superchat, man? Dan kijk ik even zien of ik die hier binnen krijg. Want ik zou het net weten. Je zei het in Grote Pier. Hey Eduard, wie is in december bij het CIB om mee te interviewen? Meen ik je dat zeggen? Het is die tweeling, of is het die tweelingbroer? Nee, klopt. Jerk, wie inderdaad bij het CIB om mee te interviewen. Dat klopt helemaal. Wie gaat er verder? Zo. We gaan even verder. Is even... Hallo mevrouw, zoek je het vregen mij? Hè? Nee? Zoek je het vregen mij, mevrouw? Nee. Ik ben niks vregen. Ja. Wat is het? Jammer. Oh, zo jammer. Oh. Nou, wat zei je nou? Nee. Zullen we even verder weer naar de markt dan? Want daar staan de mensen ook meer stil, hè? Want anders dan met het waar ben je natuurlijk even net boeten. Denk ik. Misschien. De meeste eten daar, die doe ik in één keer voort in de auto of zo. Ik zit even te zien, want ik vind het wat... Zo, misschien wat zo een beetje... Als het berichten lang is, kan het drukken, dan wordt er uitvergroot. Oh zo, want ik word even zien die berichten. Want ik vind het wat een lastig systeem zo wordt. Want ik word hem dus even omhoren en dan maak ik hem met hem... Was het heel dit beter horen? Zo, even zien, jammer waarom. Zo. Maar de superchat boven de 100 wijzen als het naar Boer Frans gist. Ja, wat zullen we dan zeggen, hè? Naar Boer Frans. Ja, wat zullen we dan zeggen? Wat zullen we daar zijn voor in de uitverkeer gooien? Ik weet het nog net. Ik wil eerst nog even zien dat hij een superchat überhaupt sturen kan. Want ik weet niet dat ik hem je trok krijg zo. Nou ja, we zullen aan het even zien. Deze mevrouw had ik wat moeite met het waard, denk ik. Hallo mevrouw. Goedemiddag, gaat het een beetje? Het gaat tieren bij tieren best. Ja. Ja, Wat viel van dit waar? fantastisch. Dat leeuws net hoor. Nou, hoi. Goed zeg. Het is net wel waard, denk ik. Ik denk dat dit een beetje een cynische opmerking weer. Kom mevrouw op de fiets, denk ik maar om. Ja. Nee, het waar is inderdaad minder. Zo, jij zelfs het roertje van een windzoek, zei ze. Is het? Ja. Dat klinkt lekker. Het waait vooral, denk ik. Oh, eens even naar de... Ah, goeie. Oh, eens even naar de Turken. Wat ben dat? Geluid loopt niet meer gelijk met het beeld. Audio niet zinken, jongen. Niet connectie, had storing. Is dat op YouTube?
Weet ik niet, ja, op YouTube, ja. Meestal reageert vooral via YouTube. Helemaal op de streams en die telefoon maakt. We zullen even zien of we dat een beetje... Sorry, vorige week hebben we nou een stream geweest, toen gingen we direct op YouTube. We hebben nog een soort van tussenoplossing. En ja, dan kan ik op orenkanaal streamen. Bijvoorbeeld op Facebook wil ik een zien. Dus hallo meesken op Facebook. Er zit wel een beats vertraging, maar net super. Een beetje vertraging of heel volle vertraging? We zullen even zien. Ik ga even naar die oren toe. Zie je, een moment. Het is een work in progress. Ja? Ik zal even zien. Ik ga even zelf even naar die YouTube-app toe, want het is ietsje handiger qua reacties toch. Maar nou is geen Facebook en... Nee, nou ja, dat reageer ik haast niet via Facebook. Dus wat meer mensen via Facebook reageren, dan ook een ding, jongens. Dus ik zal even zien. Ik zal even zien, want mijn connectie is ook net al de best, had ik het idee. Komt door die VPN. Ja, die VPN is echt saks. Meestal Dus dan maak je zo even zien dat er nog... nee, voor Vasking is het weer goed. Hij mist de superchat. Ik zal even zien. Wat is die chat dan? Laura had niet superchat sturen. Ja, zo ik ken het zien. Ik ken het zien dat hij een superchat stuurt. Dat is net handig. Oh jawel, nou is ook het wel. Ja, hier, superchat. €2 van Pieter Posma. Pieter Posma, dank u wel. En even een superchat van Laura. Ja, ik ken het zien, ja. Hey, goeiedag, Sebastian. Maar het zien, hey. Hey. Geweldig. Oh, Wat een mooi pet hast u op, hey. ja, mooi hè? Ja, heb ik eens een keer gekocht. Hartstikke kocht. Ja, op een website. Ja. Maar we zijn een keer online niet, hè? Ja, hij is vol, ja. Maar... Bart, wat die krijg ik wel. Ja. Hey Bart. Klopt, ik doe het niet meer. Kan je hem resetten, Bart? Hier is het nou wel weg. Dit kijkt lekker weg. Dit kijkt lekker weg. Ja, dit kijkt Oh, hier de weg. Hoi. Hey, ben je er weg?
Ben we er weer net? Oh, denk erom, mensen komt fatbike. Nee, maar het lijkt hier om het signaal. Oh, Eduard, het lijkt hier om het signaal. ja, maar weet je het verder? Dat je vierstend... Het is het eerste gebouw. We moeten weer de gebouwen bij. Oh, denk erom. De mat meer net hier te veel. Je moet meer hier veel. Ik kreeg ook weer verbinding met Bart. Wie is toen weer helemaal? We moeten naar de voorstreek. We moeten naar de voorstreek. Weet je wat je doet, man? Je moet naar de voorstreek. Er is weer connectie. Dan geef je nog een voorstreek, jongens, want daar is het internet goed. Het is een ruk. Wat weer de varkennix. Haha, goeiedag. Zoek je wat vragen, mij? Ja, wat vind je van dit waar? Komt minder. Sorry? Het komt minder. Ik beter. Ja, echt wel. Wat hij wil hebben? Dit waar of heel koud waar? Nou, die liever sneeuw en ijs en lekker zonnetje. Dat is ook gevaarlijk, toch? Nou, nee, ik vind het wel lekker. Met rijden is misschien wat vervelender, maar ja. En waar zijn we tak vragen, mij? We gaan even hier het centrum even in. Dus de vrouw hier wordt struinbaar. Struinwaar? Ja. Ja, dat klinkt ook leuk. Is dit struinwaar? Ja, precies. En even een cadeautje zoeken voor iemand. Ja. Nou, leuk, hè? Dat ken je wel, denk ik. Ja, zeker. Ja, er is genoeg keus hier. Ja. Dat scheelt. Nou, super, we stellen verder. Nou, super, hè? Succes. Oké, dankjewel. Ja, dank u wel. Hoi. Naar de voorstreek. Hey, kom naar Neushoorn, zo dingen. Ja, dan maak ik dat, ja. Oh, ik zo, wat is het? We gaan eerst naar de voorstreek. We gaan net door de dichte gebouwen. Dit maken we net deel, jongen. Maar er is zo vol mogelijk lege gebouwen deel. Dus dan moeten we maar naar de voorstreek daar. Er zijn alleen maar lege gebouwen daar. De voorstreek. Wat denk je nog van die telefoon? Ik denk dat toch geen weer werd op. Dan had het toch wat beter gezien. Verbinding maar waar, hè. Zo, we hebben de villa. De villa? Wat is dit? De villa. De brandoutlet. Maar je moet even op naar de voorstreek, meisje. Voorstreek. Zo'n vrouw die had een jek van een Rotterdam Terrorkorps. Dat laat ik dat zien, hè? Hallo mevrouw, zoek het vregen mij, hè? Nee, we moeten snel door. Oh, je had zo'n mooie bomberjek van een Rotterdam Terrorkorps, ja? Zeker. Lang het jongen, jong. Rotterdam Terrorkorps, wat zit? Dat is lang alleen, lang het jongen. Je moet alles tegelijk, je moet filmen, je moet telefoons instellen. Het is te volle. Het is te volle, joh. Aha, goeiedag even. Ja, zeker, jongen. Ja, weet je, hoe is het met die? Ja, dat is goed. Beetje meer waar, net. Ja, dit wordt meer waar, ja. Ja. Maar ik ga het is het struinwaar. Struinwaar. Doe mij de simmer maar. Ja, dat is fijner. Ja, zeker man. Ja. En waar is er een onderwijs daar dan? Ik kom correct even van Smoky Wijn. Ik ben nou even een blokje om onderwaan. Even bij de winkels in en toch even struinen. Ja. Ja. Oh. Oh, ja, de handhaving, wat nou? Ja, maar is er van erop? Oh. De handhaving, denk erom. Wat nou? Wat is die ha? Nee, ja, nee. Oh, ik ga kapot. Nee, valt mij. Oké, en wat brengt het weekend verder nog? Ik zit er met een maten in, denk ik, van de jongen. En ja, van het weekend ik even. Zag ze wat. Ja, in veel steden in. Denk ik van het waar al. Misschien gewoon thuis. Net even naar een kroeg af zo? Nee. Wacht ik even mij. Mooi waar. Lekker boete zitten en zo. Je zit liever in die kroeg wat meer waar is. Ja, binnen wel natuurlijk, maar ik zit liever op het terras. Ja. Dat snap ik, joh. Nou, dan maken we een waardje dan. Ja, zeker. Ja. Hij komt helemaal goed, toch? Ja, zeker, toen kom ik goed. Hey, ik wens je nog veel succes, man. Dank je wel, doe ik, hè? Zin in levende lijven. Ja, jongen, ja, zeker, jongen. Nou, succes, hè? Ja, hetzelfde. Hoi. Neushoorn. Hey, er gebeurt je wat. Er gebeurt je wat, de handhaving hier. Dan gebeurt er wat. Je moet de handhaving in actie komen, maar... Nou, dan kun je maar donder op steeds, dan gaat het mal. Hier, machine. 2 meisken. Bij Vestnoord. Volgende keer heeft zo'n antenne aan de jas, net als B100. Ja, maar... ja, nou ja, dat is inderdaad ook weer. De techniek die liet dus een beetje in de steek. Ik heb nog meer handhaving op een fiets. Oh jeetje. Wat druk weer, joh. We gaan weer live actie weer. Prachtig, de handhaving. Nou, dan gaan we even zien dan. We hopen dat we verbinding gaan. Want nog niet mal. Wat is het dan? Eat, drink. Wat doet die man? Die zit in... Mij toch wel drugs. Nee, die man die doet hovenier. Dit is een... Hovenier. een hovenierhaving. Weet je dat? Ik vind niet, misschien wel drugs zijn. Doet things dat je drugs sluit. Dus ja, we zijn. Wat pad je ook zo. Dus ze zitten hier gewoon in de bosjes te zijn, in de buxushaakjes. Of taxis, weet ik wat het is. Ik ken het wel in vrede. Ja, dat ging wel even vrede, ja. Ah, goeie.
achterstallig tuinonderhoud, denk ik. Hey, shit, ik weet het niet, jongen. Die mensen worden gloeien hier. Ah, goeie. Oh, dit een beetje zo die grap van Terk van der Meer. Die zei toen van... ik ben om ziek naar €400, maar dat zei die man volgens mij van... Waar ben je het verlen? Hij zei, ik ga net zeggen dat ik het verlen ben. Ik ben om ziek naar €400. Nou ja, oké, heel flauw gedaan. Maar goed. Ja. Nou, weet niet, joh. Zo'n melding had, ik denk dat je wat leidt. Nou, dat is wel... Dat is vol spannend, hoor. Ik ben net... We rennen naar de voorstreek. Heb je nog echt heel erg dringend de behoefte om te zeggen van... Goh, Eduard, doe maar daar per se daarheen. Dan zeg ik... Voor een superchat van €10 in Ljout, dan ging ik erheen. Maar dit minder waar? Zo, maar dit minder waar. Maakt me niks uit. In Ljout, en dan ga je er gewoon heen. Ja, Max, de stagebuurs, die is waarschijnlijk al een beetje benauwd dat er aan het eind heel veel hinderen mat. Het was er al aan. Kom wel goed. Want er was nog een heel mooi borrel van beetje, dus ja, daar was natuurlijk een beetje fit voor wezen. Hè? Ja. Daarom ja. Ze komen jou arresteren, Eduard, zei Kevin Dijkstra. Nou, dat is wel arresteren. Boas die mij toch moet arresteren, hoor. Wel in de politie. Neffens me. Maar... Ik weet niet, misschien zit het aan mijn meisje dat ze me aan het... Oh, zo, hoe is het nou weer? God, hoe is het nou weer? Een carver, ja. Een carver. Dat is een louter uitvinding, hè, de carver. Maar ik geloof dat ze inmiddels ook 4 binnen, maar... Tot de Let Guest Live. Ja, dat is de vraag maar even. Hè. Dat weet ik eigenlijk net precies. Vorige keer hebben we 12 uur live geweest, maar... Misschien hebben we nog wel langer live. Ik weet het net. Misschien al wat draaien. Ja. Dat hing het even van, hè? Hoe het al rent. We gaan nog wel naar Iersborrel. Ja, we gaan naar een naïersborrel, ja. Dat klopt, ja, van ons bedrijf. Ja, een naïersborrel. Dus even share hier. Oh, hier is die bos. Maar we nog het bos op spuitje, of net? Nee, die bos had ik les ik op spuiten. Nou, de vrouw die wil eigenlijk niet echt nice meer lezen. Dus die bos is eigenlijk net heel erg geweldig. Ik zou hem aanraden, die bos. Nou, mijn vriendin moet ik al. Ja, de vriendin van Bram, nou ja, die vond Ekkel net fijn. Dus ja, bos doet maar net. Voor een tintje naar kan me gebeuren erin. Voor een tientje kan me gebeuren erin. Ja, dat zou kennen hebben hoor, maar dan moet dat tientje er wel in lezen, hè? Voor een tientje erin kan me gebeuren, joh. Hey. Voor rennen in een oor die minder worden. Ja, natuurlijk wel. Dan ben ik heel veel als Friese vlogger, hè? Dan maar, hey, rennen, het is een soort van sponsorloop. Waarin ik continu. Wie krijg ik een yield? Ik heb zo'n stagevergoeding. Ja, oké. Let maar. Ja, ja. Zie ik liever om geld, hè? Jongen. Dit wat? Een geldwolf. Er is een geldwolf maar hier achter de McDonald's, zegt Pieter Postma. Geef je €10 als je naar de rode buurt gaat. Nou, van tientje nemen we dat deel, hè? Zo is het al. Misschien wel dit. Oh nee, dat zeg ik. Stek hier even hoe, hè? Het is inmiddels wel beter waar hier, hè? Het rijdt net missen, maar dat scheelt. We rennen naar de voorstreek, jongens. Dat is weer mijn doel. Nou ja, dat was net zo met fietsen. Want ze komen we op tv. De vreemd zich hier, die op tv komt. Nou, dat kan we net gelijk zeggen. Goeiedag dames, maak je iemand vrede? Ja hoor. Wie maakt je een video hier in Ljout? Ja. Ik vreemd me nog, waar kom je mee? Ik kom uit Britsum. Leeuwarden. Uit Ljout. En wat brengt je me hier zo in Ljout? Nou, wij gaan wel eens even te lunchen te jaren. En wat is zo'n heel goed lunchplak hier in Ljout? Nou, wij vinden bakkenbad heel lekker. Ja, dus, maar er ben meer hier. Fellini is ik leuk en ja, wel meer. En hij doet een vers soort broodje bij bakkenbad. Dus we dat broodje wil ik altijd ha? Ja, iemand lekkere grutte pitten erin. Oh ja, je bent een vrouw met pit? Ja, ik ben een vrouw met pit. Ja, gelukkig wel. Ja, ik kan me goed redden. Ja. En wat neem je vaak dan? Hetzelfde. Ekpitten? Ja, ook met pitten. Ja. Met warm vlees. Vind ik lekker. Oeh, lekker. Wat voor warm vlees dan? Een gehaktbal of zo? Nee, gewoon varkensvlees denk ik. Of kippenvlees of zo. Ik heb van alles weten. Ik heb van alles wat mijn vlees is. Ja, en waar heb je dit van? Ik heb een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oh, nou wat mooi. Ja. Maar Brits, maar kan je denken, is dat nou ten noorden van Ljout? Krekt van Stiens. Oh ja. Hè? Cornium Jeltsen, Britsum Stiens. Heb je nog les van een vlieg doen? Jawel. Les, je vindt het misschien mooi, correct? Ah, nee, het valt wel mooi, hè. Maar ze worden wel meegelood, ja. Ja. Doe jij er wel te droom komen? Ja, zeker weten. Dan moet de tv ik hebben.
als ik tv zag. Oh ja, hoe doe je dat dan? Nou, dan druk ik op het knopje. Want anders zie ik niks. Is het zo goed? Ja, het is heel goed. Ja. Maar ze komen geloof ik net heel vaak. Ik had geen idee uit. Af en toe. Af en toe is een week. Ja. Best nog. Tegen dank. Ik wens je een heel fijne dag. Nou, dank u wel. Heel veel succes. Ja, dank je wel. Ontzettend, hè? Hoi. Machtig. Die is naar de voorstreek. Daar komen we zeker. Daar ben ik al hard trouwens. Heb je de voorstreek? Hé. Even zien. Ik heb nog het meest gaan reageerd. Ik vind het nog net lunchen. De Friese vlog. Ik woon nu als Friese provincie Groningen. Kom ook maar een keer. Ja, dat zou best kennen, ja. 27 MC, dat was een mooie tijd. Achter de McDonald's. Ja jongens, ook zo even naaien. Ja, weer naar de voorstreek. Of naar de achterstreek, dat kan ik. Die zit erachter, denk ik. Even zien, hè. Hé, dat zit de chansen, zei Kevin Dijkstra. Maar Kevin Dijkstra zit weer telkens uit. Die had wat apart praten telkens. Die moet even niet in blokkeren. Dat ken ik van al je net. Bart, kerst toe Kevin Dijkstra in blokkeren. Kevin Dijkstra kan hem zelf net gedragen op een of andere manier. Die had net echt wat mij gekregen van Huurzu dat het ze misschien ergens een keer gedragen mag. Dat is net slim, maar dat kunnen we dus nou corrigeren. Dan kreeg er een corrigerende ban. Ban? Ja, dat is Engels. Zit er in die hut? Misschien met mij hut erin. Kist dat brand eens? Ik heb mij hut erin. Nee. Dat is muziek. Oh god. Dit is wel... Daar hebben we bij de voorstreek bij. Hè? Dat is eigenlijk even goed. Oh god, die spuit het nog. Je hebt hier eerder op mee, joh. Die moet je het niet. Goed aan meneer, lekker onthut erin. Sorry? Lekker onthut erin meneer. Ja, zeker, heerlijk. Kijk je de reis in hè? Ja, moeten we weer terug naar Huddegrip. Dat riep je al? Ja. Dat is nog wel 12 kilometer. Dat klopt. Ik ben Jeetje. op de helft. Je bent openhelder. Ja. Dus. Zo hé. Nou weer een net heel stuk mee hè? Niet? Ik denk het net. Maar waar train je al voor dan? Marathon van Amsterdam. Oh wat leuk. Ja. Waar rit die? Dat is nog... Dit is nog hard rennen mevrouw. Oeh. Jeetje, we hebben weer de domers hier. Nou, die marathon van Amsterdam, die... Goed, dan mag ik wel in trainen. Maar... Jeetje man, ik ben nog wel uitlikken. De voorstreek, dit maar weer. Ik ben er maar 41 mensen. Nou al samen min. We zijn even hier al. Oh ja. De VBN kan net bijhouden. VG houdt niet van rennen. Hoe is het nou? Oeh, niks. Ik in de moffen. Want dat, Ja, die horen moffen, jongen. Tom had ze nog genoeg aan deze moffen, hè? Nee, valt uit. Ik doe nooit erin. Ik kan heel goed erin. Dit komt makkelijk hard. Ik denk eigenlijk voor het idee denk ik een beetje heigen. Ik denk wel eens zo snel voor die oren meestal geweest hoor. Dat ze denken van nou. Ja. We gaan even hier deel. Ik kan wel door het brecht hier. Oh, dat is Frederica Eti Plantinga. Die zegt, dat kerst ook oude hoeren niet. Ja, dat is ook zo. Die vrouw die kan zo mooi Leeuwarders praten. Leeuwarders, ben de meesten die kan echt een mooi Leeuwarders praten. Maar deze vrouw kent dat wel. Wat vind je van Akram? Nou, dat is wel een interessante vraag. Die in die vrede, wat vind je van Akram? Wat vind ik nou eigenlijk van Akram? Ik vind Akram, ja... Goh, hoe genuanceerd zich daar zijn op reageren. Wat vind je van Akram? Ik vind Akram wel leuk. Nou, daar hak ik het bij. Denk ik maar. Die man wat kocht bij de kinkelrekkers. Oh, goeiedag meneer, mag ik wat vreten? Nee, ik ga verder. Oh, je ook niet verder? Oké. Ik denk dat vreten wat de kocht had. Oh, denk er maar, het beuk stond je in de gracht in. Hé, die meneer van de vetbike van die meneer steekt hier gewoon weg. Zullen we weer op van Trokken in? over 1 minuut. Ah, goeie meneer. Ja, er zit de vetbike van die meneer weer, ja. Die is net op baard, op de vetbike.
We zongen naar de voorstreek, hè? Maar even wel. Oh, denk ik, er komt niet een keihard omfietsen hier. Een Deliveroo, man. Een Deliveroo. Ik weet het, voor vorige week toch wat relaxter ging, zeg maar. Die telefoon wat hè? Ja. Dit wat, ik weet het, misschien maar eerst een gewenning, hè? Dat theater wat oors gaat. Dikke sneakers hier. Ik ga nooit sneakers, dus ik ga er net vol verstand van. Zie je, we zijn aan het werken, moet je maar zien. Die panden, daar komt wat oors in, denk ik, wat nice. Oh, die mag ook wel zien. Ik wil tegen om dikke werkplassen. Dan was het op denken, om eigenlijk Max die een beetje begeleiden, hè? Ja, dat die ik lees. Dat kun je niet eens commentaar. Of, Dus hoe is het meer? Ja, maar gewoon even zeggen. ja, hij zegt een wetterplas. Dat is net ontrijd. Hoe is het niet onderrijden? Nee, dan moet je maar Bram wat de bal onderrijden. Dat vond ik misschien wat minder fijn. Ja, Bram wat te betasten en toen vond Bram wat minder leuk. Oh ja, er is een restaurant hier of zo, hier op de hoeken hier. Ga ik laatst keer wat van lezen. Look naar die apotheek. Ja, dat is in Waard-Evendel. Maar dit is eerst het restaurant. Anne en Max zie dat. Anne en Max? Ja, ik dacht eerst van, nou dat is een soort van... nou, dat ben ik gewoon 12 mensen, maar het kind voor me gewoon een soort van keten te wijzen. Ja, er ben meer van deze dingen. Anne, jouw ochtend, jouw smaak, jouw ontbijt. Max. Huh? Oh, Max. Anne en Max. Inderdaad. Ja. Is het een aanrader, maar weer naar binnen toe, net? Ik spreek geen Fries. Moeten we hier naar binnen toe? Is het een aanrader? Ja, zeker. Ja, lekker lunchen, lekkere chai drinken. Dus zou ik zeker een keer doen. En wat is nou het beste wat ze hier hebben? Nou, wij hadden de blijf lekker binnen chai chocomelk. En dat was echt een aanrader. En een lekker lunchplankje voor 2 personen met een soepje, salade en brood met smeerseltjes. Dat klinkt wel erg goed, ja. Ja, ja. Dus U bent nu weer helemaal gevuld. we gaan nu statten even. Ja. Nou, succes. Veel plezier. Dank u wel. Oké, doei. Hoi. Mag ik je nog wat vragen? Waar ben je onderwijs net aan? Waar bent u onderweg aan toe? Naar de Zeeman. De Zeeman. Wat is er bij de Zeeman? En de Douglas. Oh, de Douglas. Een geurtje kopen? Ja. Is het nodig? Ja. Niet de Bos kopen. Ik had laatst de Bos opgespoten. Die stinkt. Oh. Fijn. Die is ook voor mannen geloof ik, maar ja. Ja. Nou, leuk even. Ja, hè? Ja. Maar het waar is net zo best, hè? Nee. Rot weer. Ja. Inderdaad, ja. Slecht weer voor het haar. Ja. Nou heb ik geen haar, dus ik heb er niet veel last van. Maar is dit vervelend weer voor het haar? Ja, je houdt hier heel erg pluizig van. Oh ja. Als het dan allemaal net mooi uit de douche, allemaal mooi hebt gemaakt en dan kom je weer buiten en dan... ja, sorry, ik herken het van mijn vriendin vandaag. Oh, ja. Die heeft het ook altijd. Dat zegt, goh, dan gaat het weer regenen. Ja. Hebben jullie dat ook? Ja, dan is je haar net gesteld. Ja. Hallo. Hoi. Ja. Maar goed, de muts kan altijd nog op natuurlijk. Ja. Als hij blijft zitten. Als hij blijft zitten, ja. Als hij blijft zitten, dan is het mooi. Oh, er zit een verhaal achter. Is er iets keertjes gebeurd dat hij niet bleef zitten? Nee. Het zijn gewoon struggles. Het zijn gewoon struggles, ja. Oké. Die had ik jullie. Sorry, we moeten een paraplu, want anders wordt alles nat. Kijk. We moeten wel een beetje... Even kijken. Een beetje, let op het weer, hè? Anders dan wordt onze apparatuur helemaal nat. Ja, dat is wel taai. Sorry? Dat is wel taai. Taai? Ja, taai. Oh, taai. Ja. Oh, taai, ja. Sorry. Ja, ik spreek normaal Fries, dus ik ken al die woorden niet zo goed. Ja. Ik ken ook Fries. Ken je ook Fries? Oh, maar dan kan je wel Fries praten, toch? Ja, dat ken we wel. Maar dat doen we net. Dat doen we net. Waarom net, hoor? Wat? Waarom net? Gewoon niet. Praat je nooit Fries? Nee. Maar dan had je het wel leerd vroeger. Ja. Ik heb gewoon Van Heid en Mem. Ja. Wat zei ze toen? Ik heb gewoon zin in kipnuggets. Ja. Er was no zin om kipnuggets. Ja. Zei je niet één keer. Wat zei je? Zo in één keer. Ja, ik kan geen Fries. Nee. Nee, oké, maar je kreeg in één keer zin in kipnuggets. Ja. Je dacht echt van, nou, ik moet nu naar de... Ja, waar haal je die dingen eigenlijk? Wat? Waar haal je ze? Frituur. Bij de McDonald's. Ah, oké, bij McDonald's. Eigenlijk vind ik nu dat we naar de McDonald's gaan. Het zoede is de Zeeman en de Douglas, maar dat wordt nooit de McDonald's ook betrokken. Nee. Er ook nog bij. Nee. Nou, we gaan verder. Okay. Succes, hè? Ja. Ja, hetzelfde. Ja, dank u wel. En lekker genieten van de kipnuggets. Ja, lekker sliepen.
Ja, dat je op in het bed, lekker sliepen. Dit is een soort van gangsterachtige uitspraak. Lekker sliepen, dan pang. Nou, je verder. Oh, bliksem, tik erom. Oef. Wat zei je? What the fuck? Ik denk, ja, Wat is dat, jong? ja, weet ik, die mevrouw die kan je drie op hem karken. Ik zal mijn telefoon erin pakken en we zien wat reacties binnenkrijgen. Dat is eigenlijk wat het leukste, hè? Een beetje de interactie hier. Goeiedag, man. Nou, het is wel een stormproof parapluutje te wijzen van de ANWB. Wat vind je van Akram? Oh, dat heb je het laatst ook lezen. Hè. Dan dus geen geurtje gaan kopen. Nee, oh, nee, inderdaad. Maar de Bos, dat mag net hebben. Net Bos. Zit je nou misschien een blikje in? Nee, geen blikjes, helaas. Aangezien... Ja, goeiedag. Hallo, hoe is het met jou? Je vindt het jou terug. Kan ik wel eens eerder zien. Ik moet even denken wat het is. Ik weet het niet meer. Even zien. Eerst onderbroeken bij de Zeeman. Nou, zo is maar krijg ik nog eens. Even naar de centrale apotheek. Ja, daar zit ik even heen, ja, naar die apotheek, ja. Eerst ik even kwart in de oren plakken, of wel in de Ljout koop van der Velde. Nou, de bedoeling is eigenlijk wel. Of ik wil eens naar de oren plakken, dat ik hier. Maar we bezieken nu eerst in Ljout. Want we moeten eerst alle apparatuur goed hebben en alles goed werkt. Zodat we zeker binnen van of ik een oorplak daarin, dat dan ook goed werkt. Want je nog hier ook al een paar dingen dat we dachten van, hé, misschien moet het een oors doen. En zullen we dat al van man hebben, dan kunnen we echt oorplakken bezieken, denk ik. En dan word ik meer doen met die superchats. Dat mensen gewoon steeds kennen van, goh, je hebt een tientje en ren daarheen. Zodat we nog een soort van, iets van Jilt en een oer houden. Dat zou mooi wezen. Want we gaan de advertenties al uitzetten. Zodat die net heel diep tussen trok komen. En dan hopen we dat we op die manier misschien toch nog een keer wat vergoedingen kennen. Bijvoorbeeld Bram, die rent nog stage bij u. Het is heel fijn wezen dat Bram gewoon een soort van vast lid wordt van het Friese vloggerteam. En dan hebben we echt meer team. En dan kunnen we nog volle meer mee doen dan wat we nog eigenlijk doen. Want het wie de laatste die het versloft wordt. En het zou mooi wezen dat we gewoon vast horen kennen. Hè? Nou jongens, we gaan verder. Ja. Doe maar. Maar naar binnen. Nou, je moet net erin, jongens. Wat is dit, jongens? Zijn shit. Hoe mooi, dit voorstrekken. Leuke, zeg de dump. Ja, ik maar in de deur, maar dit is Dick's Dumpstore. Dit is Dick's Dumpstore, jongens. Ik is nooit een dingkeepje voor de Russen komen. Of horen mensen niet kweer willen. Dan had je messen, pistolen, Bugs. hast mooie patches voor een jas. Dan kist er mooi op. Tactical food pack, hè. Freeze dried meal with high energy. Er hast nog een emergency solar crank radio. Van die coole naam ben ik al, hè. Van die Engelse naam al. Ja. Die komt uit Engeland bij. Daar zit de meeste oorlog, denk ik. D-Day. Dan kist ik nog een patchje voor ter referentie van vroeger. Hier, als er al, kist ik al vast een Playmobil achter iets, meidje. Want je hoort een Hummer. Een Humvee, weet ik wat het is. En wat is dat dan? Een non-toxic bug killing device. Dan kist het blijkbaar... Hé hey, jongen, goeiedag even. Hey, lekker bezig. Dat was een mooie foto van jullie gemaakt. Ja, je hebt mooie foto's gemaakt, ja. Zeker, maar lekker bezig man. Ja, dankjewel. Jij ook, hè? Hoi. Zo, we gaan verder. Is dat die man met die Christvesters? Nee, hier maak een foto's laatst van dus die man. Ah, goeiedag. Ronnie, zo hebben we Rocking Ronnie. Dit is nou Rocking Ronnie. Ik lekker even aan het filmen. Ja, ik ben lekker aan het filmen, jong. En waar is het voor? Voor de Friese vlogger, we gaan een livestream. Oh, een livestream. Dus dit is live op de Tube? Op de Tubes. Ja, mooi. Mooi. Nou ja, hebben we het goede weer wel bij u gekozen, hè? Ja. Ja, maar ze zei er is geen meer water, het is alleen maar verkeerde kleding. Oh, dat is het. Ja. Nou, dat is heel. Ga je ook de goede kleding doen net? Ja, dubbel impact. En dan weer vetlaagje er nog bij. En dan... ik heb geen last van die kou. Nee. En wat doet Rocking Ronnie in het weekend? In het weekend? Nou, we kennen naar de Eenhoorn. Of Neushoorn daar. Eenhoorn is ook mooi niet wezen. Nee, die bestaat niet meer, hè? De radio. Die radio Eenhoorn heb je. Nee. Maar wat is in Neushoorn dit weekend dan? Daar is de Rockabilly Blitz. Is daar, hè? Met een Leeuwarden band. En... Een Leeuwarden Rockabilly band? Ja, nee. Ja, te gek. Dus daar kunnen we in. Gisteren kennen? Nee, ik ken het. Wat dan? Nou, ik heb mijn oren dingen te doen. Ik ben bezig met mijn radio-uitzending. En dat is bij Omroep Leeuwarden dan? Nee, ik zit bij Omroep Zilt. Zilt? Omroep Zilt is... mag ik even denken.
de gemeente Harlingen samen met de lokale omroep Harlingen. Die... Fredje Tink of zo, wat is het? Ja, hoe heet het ook weer? De Waardhoek, hè? De Waardhoek, ja. En daar zit Eenhoorn. Dus bestaat ik DJ? Ik ben radiomaker, ja. En dat doe ik nog 20 jaar. Ja, dus interessant. En dan, ja, alleen maar muziek. Nou, waar ik dus van hou. Ja. Dus van 1914 tot en met 1960. Wat, 1914 tot 1960? Ja, de allereerste opnames, hè. Ja. Dus, de jongeren die diezelfde rootsmuziek maken, die draaien we ook. Dus ja, het is allemaal interessant. En er is ook altijd een live agenda. En het is op dinsdagavond tussen 9 en 11 bij Omroep Zilt. Zo, nou. Best nog. Nou, dan komt het weekend wat erop. Ja, fijn weekend, hè? Ja, dat lijkt je al. Kom goed. Wie zal je vinden in de voorstreek hier? De voorstreek is nog heel eind, dus we gaan nog heel een keurje. Ja, dan een liedsteekje nog. 100 meter, dan best er. Oh ja, is dat het einde van de voorstreek? Nee, het is het begin van de voorstreek. Oh, we winnen die zo'n voorstreek. Dan winnen we kelders hier natuurlijk. Ja, maar dat hangt er vanaf van welke kant het beschust. Ja, dat is weer. Ja. Maar ik stel eigenlijk voor de voorstreek. Ja. En als je naar het eind mast, ja, dan moest naar dat Hoekster. End. Hoekster End, ja. Dat is het. De oude oude krant. Ja, die zie je er. Ooit. Ik hoor een keer. Uw mem zei het altijd. Die zei altijd de oude oude krant. Nou, ik kan wel een oude krant als jongen, maar... maar die zie je er, ja. Nou, best, we beginnen verder. Nou. Nog voor weekend. Veel succes. Ja. En nog voor weekend en ik. Ja, dank u wel, hè. Wie stil er van druk? Je druk je, jongen. Ja, nou, je druk je, jongen. Je mag verkeerd ook sigaretten gewoon. Sigaretten. Ja, sigaren. Ja, is het droeg? Voor mij is het droeg, hè. Ja, dan kan de telefoon ook naar boeten. Hè? Dat is Rocking Ronnie even. Dat had ik samen met het Friese Kerstproject. Misschien ken je dat nog wel. Nou, het Friese Kerstproject, dat wie hier nu belutsen. Sil, die volg ik. Door komt zo'n radiostem. Oh, je mag misschien maar net toch heen. Je hebt misschien al geen bereik in het stretchje. Ja. Hier met de 4G is je heel, heel slecht. Awkward person. Welke een awkward person die shirt. Oh, je abonnee weer voor het Heidelaan. Hier is het te doen. Ja, jongens. Nou, let's go. We gaan naar de voorstelling. We binnen nog. Oh, dit is pleasure. Tja. Nog heel leuke pakjes voor, ja. Als de plezier in de seks misschien een beetje kwijtraken bezig, dan krijg je wat inspiratie op wat. Voor de oren ding. Restaurant Bo. Is het een mooi restaurant dit? Ja, dit is gewoon een... Ik weet wel dat het restaurant weer eerst nog een oorrestaurant. Dan had ik lekker eten met Bart. En voor mij een voedselvergiftiging. Want we zijn allebei weer ziek daarna. Ik ken je eigenaar. Oh, nou, ik weet niet. Toen was het echt bar slecht. We hebben besloten om er nooit weer te eten. Zo, hè. Sneaker cleaning. Oh, hier riet ik in. Oh. Dit is de Korfmakerstraat. Daar komen we op een voorstreek zeker. Ja, dat is een camera. Collega camera. Dan ben we nou op de voorstreek. Is dit nou... Hè? Kelders? Voorstreek. En dan ben we op een voorstreek. Hè. Ik heb net een andere kant denk ik wel. Die pan die van ja, de winnenpan die inderdaad toen in de bron stond. Ja. Dat wie in 2013 denk ik. Dat is al wat dik zien in Jelien. Ja, dat is heel dramatisch toen, ja. Dat is zelf niet in bestaan, een student. Ja, hier had iemand die hoorde grien in het huis zien. Schande, hè? Schande. En dan weet ik waarschijnlijk al wat ongezond. En dan gezond nog volgooien. Oei. De Duif. Hobby compleet, de Duif. Dat is echt een soort van hobbywinkel hier. De Duif. Maar blijkbaar had hij al niet. Misschien had hij niet een west. Die woonde midden in de nacht. Die dacht van, ik had al zo'n goed idee om te hobbyen. Ik gooi steen eruit en dan kan je misschien mijn hobbyspullen vastpakken. Die denkt van, ik maak die Duif in. De kind komt lekker. Dus ik kom in zo'n plaatsje te halen hier. Zo. Leuk man. Is dit er?
We rennen even verder, want we gaan even naar de centrale apotheek daar. Je hebt misschien wel je het Nijs. Een van de mooiste gebouwen van Ljout, de centrale apotheek. Die zit nou te Keer. Ja, dus ja, dan zie je even zien hoe mooi het gebouw ten eerste is. En dan gaan we er even op mij in. Hoe geweldig het is dat zo'n mooi gebouw te Keer zit. Nou ja, misschien wel iemand wel keerpje. Maar ik heb begrepen dat de prijs is net bekend. Aangezien de eigenaar zei van, ja, ik weet niet precies hoeveel Lotzoeksburg is. Oh. Ja. De CB-service, wat is dat? CB-service. CB-service, tuurlijk. Het is een mooi Porsche daar, hè, machine. Een dikke parsje. Een Parsje. Een parsje. Dat zullen we steeds bij A2-racer van Davilex. Een Parsje. Ja, parsje. Een BWM. BWM. En de Volkswagen. De Volkswagen. En een BWM. Zo, shit, een mooi Porsche. Shit. Goeie. Een parsje. Een Volkswagen. Een Scado. En een BWM. Ja, een Scado. Dat is deze centrale apotheek daar, dat gebouw, dat Gielgebouw. Draai maar om. Dat Gielgebouw daar, dat is de centrale apotheek. Dat zit er van weer op. Ja, centrale apotheek. Zo die Dodge dan een katversie in... Een Dodge Camaro. Een Chevrolet hoor, een Chevrolet Camaro. Een Camaro. Mijn broer heeft ook een Chevrolet Camaro. Maar net zo naai niet aan deze van me. Nee, ik hoop denk ik er komt een vrouw uit Bennewijn over als die helemaal oerrinst in één keer. Zo wat wij zei, het is een livestream gewoon een Bennewijn op 4 rennen. Ik heb echt net Habram. Nou hier, de centrale apotheek, dat is het hè? Massa's, wat een mooi gebouw net. Zit een keer, meisken. Prijs is op aanvraag. Dan is wel een van de mooiste gebouwen en ik geloof dat het best wel groot is van binnen, het gebouw. Dus de kerst er echt wel. Ja, het klinkt wat rond. Daar hoef je erin te zitten. Even zien, ik moet even bellen, ja? Ik bel je weer met Bart. Met Bart? Ja. Dan neemt Max hem je kamer. Best. Ja? Mooi. Op donder je. Op zakkenbal je. Ja, hoi. Het is wat. Zo. Die apotheek, het is Jugendstil Baustijl, zegt Klaas-Peter Olijnsma. Oh. Jugendstil, zei Klaas-Peter Olijnsma. Ja, ik wil niet goed lezen, de letters ben ik wat liets. Want een bril had, denk ik. De Os en de Miami Rocks inderdaad. Ja, daar ben we wel iets voorbij natuurlijk. Dat zijn de coffeeshops. Voor de mensen die het echt struun waren vinden. Die kennen het struun heel je. Vroeger zijn we hier verwoorden het struun. Wie dat? Struun, alias wiet. Nou ja, dat zou ik een apotheek kennen misschien zo worden. Hè? Voor de wat struun. Dus weer even naar de voorstreek even auw. Oh. Auw? Oh. Zo. Shit, ik moet die telefoon even bij het horen. Wat er heel slippers, hè? Ze zijn aan actie hier nou voor de dameslippers. Ah, jong. Dus het waar is natuurlijk ook een stuk minder dan vorige keer, hè? Dan hebben we gewoon met de kampen. Dan hebben we met de stijl hier. Zo, jelle. Drink minder, drink beter, jongens. Dat hoeft in de jeugd te zeggen, maar misschien vind je het oudere mensen. Die woning boven de apotheek staat te koop. Maar ik dacht dat de hele apotheek te koop is, of is het alleen maar de woning erboven?
dat is een goede vraag. Dan weet ik het eigenlijk. Maar ik dacht dat hele ding te keep stond. Dat die hele apotheek voortgeven. Maar misschien is het alleen de woning inderdaad. Mooi ding, hè? Misschien zo mooi. Mooie tegeltjes erop. Hey. Het zal een godsvermogen kostje maar rekenen. En dat zal ik nog wat doen gebeuren, maar... Ik zie jou lopen vanaf mijn flat. Ik zag jou lopen. Ja, drink minder. Drink beter. Wat is hier? Een soort van steeg hier. Oh ja, zie ik eens gewoon een hoer zien, joh. Zo? Drink minder, drink meer alcohol. Zie je, dan moet steeg hier. Oh. Goeie. You're welcome. Internationaal stadje, hè? Zo in het Engels. Ja. Nou, we staan verder in Hoeksterend. Je kunt een fietsen krijgen. Dus die vroeger weer dan orenmerk. Is het Bourguignon of zo? Dat is van de auto's toch? Vroeger weer het Lammerte Vries, denk ik. Ik zit op de play, zegt awkward person. Nou, dat is mooi, hoor. Dat moet lekker gebeuren, hè? Ja, is een hele, als de ingang de werkplaats. Misschien was het heel hier toch in. Oh, je stegen hier, joh. Stegen. Ter stegen. Oh, dat is een elektrische auto natuurlijk. Ik denk dat klinkt wat apart. Zal ik je even verder. Maar goeiedag. Cleopatra. Dus ik zou maar in Egypte hier, hè? Maar hij. Dus dat is een oud, hè? Zal ik zijn in Egypte wezen? Dus dat is de Cleopatra ben hier. Een hoen? Een hoen, dat is een vrouw of zo. Maar goeiedag. Ik wil wel eens. Hoi, een Volkswagen GT. Maar goeie. Niet meer mooier, hè? Zie je zo'n mooie kerk dat weer gaat hij. Zie je zo'n mooie kerk? Die toer is wel eens omdonderen, hè? Wist dat wel? Ja. Oh. Ja? Toen houdt hem hebben, een paar keer Die wint erbij. Nou ja, die houdt wel verteld. Oh ja. Nou, ik zal even verder zien. Weet je, wat doe je nog wel eens aan hardlopen? Nou, het is niet correct, ik al een beetje hudder aan, maar goed, algemeen weinig. Ja, het is tennisje. Dat is mijn sport nou, tennisje. Ja, daar was dan toch goed hudder in, hè? Maar net continu. Ik ben net continu aan het hudder in. Nou, ik net. Ik kan wel een stukje hudder in als dat was, maar... Ja, zullen we dat wel? Nee, doen we net. Wat zei het? Ja, zo, ja, hudder in, maar wat man? Nou, ik weet het, ja. Hier, hoezen te keep. Zo, hoezen te keep, jongens. Wat heb je keep hier al, heren? Had je nog in die oude wijn willen, hè? Maar ik ken nog weer hierheen, de Maagdenpalm. Maagdenpalm is, dat kan er gebeuren? Ik had geen idee, joh. Wat is het? Eerst je haar uitkammen. Mooie kerel best. Te koop, de Vredeman de Vriesstraat. Oh, dat is een mooi plakje, dacht ik. Te koop, een haas. Ja, haas. Haas, nee, dat wordt een viervoort. Dat wordt de vierde richting. Ja, die fietser zit nog steeds los, joh. Hij. Die fietser zit los, joh. Die moet even zien, maar daar willen weinig mensen interviewen hier. Was dit nou een film? Nee. Ja. Film maar. Hè. Belachelijke prijzen. Stripwinkel zat daar, de rat zat er vroeger uit. Ja, daar herinner ik me ook wel eens van die stripwinkel inderdaad, ja. Maar dan ben je op frut denk ik een wijkant natuurlijk, hè. Dat ben je van die tierlijke dingen. Vroeger zat een music store op de hoek. Ja, dat is net verderop, ja. Wat zit daar nou dan? Ik kan me daarin, hè. Key Music weet op een gegeven moment. Poeh, wat een snelheid die scootmobiel. Ja, die scootmobiel is geen hutje. Ja, goeie. De fietsen kapot. Nou, nee, fietsers hebben gemaakt. Mijn Max had niet veel niet. Nee, hè? Hij wil verkering. Ja, hij ziet iets verderop, hè, de raad van. Maar je ziet hier inderdaad iets verderop hier. Dit is maar ja, scooterles. Ik zei iets. Dat hier we vroeger net, maar zie je wel, ga je dus een scooterles. Super mooi geweest. We gaan even verder in. We gaan even richting Hoekstrand. Richting de Jumbo. Oh, jakkers. Kom op. Blauwe. Ik moet de instelling eigenlijk verhoren, jongen, want ik ga telkens uit. We gaan verder. Zie je, de man met een stok, jongen, gaat die man.
vind je irritant, want ik heb thuis, moest me wat beter horen. Ja, zal ik hem in die Ja, stellingen show maar gewoon even naar die reacties. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Meneer, zou ik je wat vragen, mij? Hallo meneer? Meneer? Ja, trouw. Help! Nou ja. Ja, het is wat moeilijker dijk aan meestal, joh. Het is binnen wat hastig. Het komt er wat waard, denk ik. Dat zullen we net op mij lezen, toch? Of wel? Kan ik op mij lezen, dat ik gewoon net zo. Hey. Ik heb een alarm. Hoi. Jij is dit alarm? Zie een mooie auto, mooie Peugeot. Oh, wat is dit? Dit is een Peugeot 406 V6. Oh, dat mag het. Huh? Waar is bang? Als er nog een reacties gewoon even voorleest. Ja, de man is bang, zei het awkward person. En Mennert zei het, als ik je naam schreeuw, als ik je zie schreeuw ik je naam. Goed? Oké, ja, ik vind het best, joh. Raas maar. Ik heb nog een razenkast. Ik kom mijn auto's nog weer. Hoe denk ik nou weer? Hè? Het is nog Halloween hier. Halloween. Hoi. Goeiedag mevrouw. We zullen even die kant. Dit is vroeger inderdaad een music store, maar er zit nou een... ja, wat zit er nou eigenlijk? Ik heb geen idee. Er is op het ding, hè? Tabakspeciaalzaak Voorstreek. Ik weet nog eigenlijk niet meer dat de music store nog daar ziet. Daar bij de tabakspeciaalzaak altijd daarnaast. Maar ze hadden het al even verbouwd, jongens. Ik herken het al niet meer. Van de menusite, daar links zat vroeger het rennershuis. En Marco zei het leuk om te zien. Ga zo door, geweldig. Nou, mooi op die herden, joh. Ja, vind ik. Nou, leuk. Ja. Het rennershuis, hè, dat zit je vroeger een fietsenwinkel. Had ik vroeger ook eens een keer fiets gekocht. Een heel oude racefiets. Wat is dit, joh? Dit is een cool ding. Zie je, dit is gewoon een soort van bel. Ik ben een bezoeker, maar ik heb een levering. Nou, ik ben eigenlijk ik ben niks. Ik heb een livestream, die is ook net sturen. Ik heb een livestream, wil je wat vragen? Nou, die optie eerder net. Ik kan wel even een stukje, even Shen, die kant op rennen. Ja. Dan stekken we eerst zo'n oer. Doen we die keer via het zebrapaard. En dan gaan we zo weer omheen. Denk ik. Zo meestal, als je dus ergens heen gaan willen, meld het in de comments. Doe er een beetje superchat bij. En dan gaan we erheen als het net al te 4 is natuurlijk. Daar wacht je nou eigenlijk op. Zo, stekken we weer even voor zo. Ja, goeie. Hoi hoi. Hoi, zit er, die mensen die zwaaien daar. De Peugeot, de Citroën, sorry, Citroën is het. Zie je? Ik denk een verkeerde stapping hier. Zo, oh, ga goeie meneer. Mee ik worden reclamemeidje of net? Wat zei je zo? Ik zei mee ik worden reclamemeidje of net? Ja, maar jij maar reclamemeidje. Waarvoor? Front-end webdesigns. Front-end webdesigns? Ja, het webdesignbureau in Leeuwarden. Ben jij dat? Ja, nee, ja, ben ik. Binnen we nog veel meer. www.frontendwebdesigns.nl. Daar hebben we een in. Daar hebben we een contactformulier op invullen. En dan maak je graag een afspraak met jou. Voor een website neem ik gewoon. Website, webshop. Oké, alles. Hosting. Oh. Ja, boe. Ongelooflijk. Ja. Ja. Krijg je er ook geloof ik. Ja, het komt nou al. Beetje nou, ja. Beetje nou. Ja, ik denk het ook, ja. Onderuit. En werk je nou bij een bepaald platform of maak het zin? We maken in principe alles. Ja. Alles. Laravel, WordPress, maakt het niks uit. Ja. Magento webshop maakt het alweer net zo uit. Ja. Van alle markten dus? Wij binnen van alle markten dus. App-ontwikkeling, ja. Nou, super. We moeten dat advertentiekosten in betalen. Ja, dat kunnen we zo wel hoe aan nou. Ja, dan heb ik alleen nog mijn pinpas. Alleen maar pinpas? Ja, ik ga geen sum-up-apparaat bij de hand. Shit. Nou, ik kan een superchat achterletten op mijn YouTube-kanaal. Superchat, dat we dat. De Frieske vlogger. De Frieske vlogger, dat we. Ja? Oké. Wanneer is het online set? Nou, het is live. Het is live? Ja. Oh, verdomd, nou jong. Maar weet je dat ik nog opstaan, toch? Ja, het is wel waarom te zien, jawel. Ja,
geweldig. Komt helemaal goed. Geweldig. Ja. Geweldig, ja, geweldig. Ja, geweldig. Jan Wiedename. Jan, jij bent Jan? Ik Ja. ben Eduard. Jan Boomsma. Jan Boomsma. Jan Boomsma, Eduard Rekker. Ja. Ontjen. Ja, ontjen, hè? Nog een gedij, hè? Ja, hetzelfde. Ontjen. En succes met de websites. Ja, zullen we straks ontjen. Oké, hoor. Even niet een blok hier. Nou, we rennen ondertussen verder. Oh, bliksem, we moeten hut rennen. We kunnen hut rennen. Doe maar, kom. Draven. Aan het de handen erbij. Jezus, dit is heel hut. Dit is niet de hut, Max. Hé, val op maar. Ja, kunnen we ze aan? Wat denk je? Ja, dat kan wel. Oh, zo. Ja, nog gas. Zo. Kijk je de loopreis in, hè? Naar de Prins Tuin. Oh, de Prins Tuin, is daar mooi rennen? Ja, best wel. Maar je hebt gewoon hut. Ja, best het. We trainen Dat hiervoor. is de bedoeling. Voor de halve marathon. De hele. Ja. Oh, dat valt daar. Ja. Hoeveel ben je nog een beetje goed op streek dan? Ja, zeker. Waar is die hele marathon? Wat zei je? Waar is die hele marathon? In Utrecht. Ik snel even voort. Ja. Nou, succes. Ja, bedankt. Dank u wel. Als dan wij gekend. Is dat de broer van Siebe Boomsma? Kijk, de broer van Siebe Boomsma. Hoe heet hij dan? Dat zei het er net. Dat weet ik niet. Ja, dat weet ik dan net. Kijk, Siebe Boomsma ook net dus. Oh ja, maar Siebe broer waarschijnlijk wel. Arie Boomsma. Weet ik net. Zo mooi weten. Is de broer van Siebe Boomsma, Arie Boomsma. Wie herinneren, een stuk verder. Zo. Is er dan het hut aan die orenman, hè? Ja, die orenman die de marathon. Dit is vooral de hele marathon, dus je komt met hut. Hoi, hoi. Man. Ja, dit moest even wat sneller alweer, hè? Maar dit is wel drinken, hè, jongen. Dank weer. Maar ja, dit wordt te drinken, hè, jongen. We zijn aan het... Ja, we kunnen wel even wat drinken, hè, Jens. Hij is in een café, hè? Dus kan hier naar een café sturen, want... Er is een café in de buurt. Ja, ik kan wel vast in hier. Ik ga wel zin niet. Ik ga wel zin niet krijgen. Oh ja, die went hier aan. Ja, voor mij went er daar. In die flat dacht ik, Menard dacht ik. Ik denk die flat, die hegen daar. Ja. En Bart zei de tijd voor een pilsje. Ja, maar waar? Er zit wel een café daar, maar ik weet niet of hij nou überhaupt besteedt. Dat weet ik net. Dan maken we dan naar het Vliet, denk ik. Nee, naar het Vliet? Nee, Peken. Nee. Nee, we zijn op een café zitten. We zijn zoveel in het centrum. Maar daar zit daar het centrum hier natuurlijk. Toch? Ja, wat er. Er is er naar die mooie bregen daar. Dat is ook een shit. Dat weet ik ook onderwijs in tanden. Mooi bregen. Hè? Ze zijn wel een stuk sneller. Ik zie een mooie henderschoen. Dat is commissaris Rex. Commissaris Rex. Kom wel even vrij. Oh, zit die hoen. Oh, weet je, die hoen. Dat is een hoen die... Ik denk dat men had hebben, hè? Goeiedag, meneer. Je let de hoen even uit? Ja. Beken. Nieuwsgierig, hè? Wat zei je? Nieuwsgierig is de hond. Ja, is nieuwsgierig, ja. Wat is het een herdershoen? Jazeker. Hoe heet er? Baloo. Baloo? Ja. En hoe oud is de hoen? 20 maanden. Oh, dat is net zo oud. Nee, nou jong beestje. Inderdaad, ja. Waarom moet je zo graag een herdershoen hebben dan? Nou, dat heb ik mijn hele leven al. Vanaf 1975 dus. Ik hou alleen maar van Duitse herders. Ja, maar hoe kwam je dan in Jontje 24 bij de Duitse herder? Ja, omdat ik dat als kind al mooi vond. En wat is nou zo bijzonder hoe een Duitse herder dan? Nou, ze luisteren goed, je kan ze goed africhten. Hè? En ik vind het de mooiste hond om te zien. Dat is ook wel handig inderdaad. Want vroeger hier zelfs een tackle, die wie net zo goed aan te richten, vond ik. Nee, daar kan je niks met. Nee, die ben mooi voor in de kamer, maar... Hij vindt er niks van. Nee. Hij is ook een beetje zwaar nedig, dit is een hoen. Wat zei je? Hij is ook een beetje zwaar nedig. Nee. Ja, je moet er al wel in uit met die hoen natuurlijk. Ja. Je blijft in beweging. Ja, dit is zo'n jongen, die had ik gehoord pit natuurlijk. Ja, en naar de club, de trein. Hè? Oh ja? Ja. Oh ja, want we worden door de camera heen. Alles is nieuw. Ja, alles is nou, ja, tuurlijk. Nou. Ja, tuurlijk, ja, we gaan even verder. Ik dacht, we gaan even naar die bregen daar. Oké, die gaat eruit, hè? Oh, gaat die eruit? Oh ja? De telefoon wil heel graag dat we naar Bulgata komen. Dat had er al 10 keer zijn, maar ik Je kan de vorige keer bij je stellen, hè, telefoon. Ja. En
Menard shut dus je rennen. Ik zag je rennen op de Noorderweg vanuit mijn flat. Richard vindt het geweldig. Mooi live tv. Daniel wil dan wel langs Romke gaan. Romke? Welke Romke? Weet ik niet. Ilke Romke? Dat is mijn paken. Misschien wel. Klaas vindt dat we wel conditie hebben. Mooi, dankjewel Klaas. Nou, ik wel. Een minuut die zei, doe kerst dan wel hut rennen, Eduard. Machtig. En Miranda zet sneller. Oh, Miranda die moet het doen nog sneller. Misschien komen we nog een paar hutten die nog vol hutten gaan. Maar stil zeiden. Dat is natuurlijk de meesten die een beetje het inkomst natuurlijk met minder waar. De meesten die de hoenig uitletten maken. Want ja, de meesten die zitten natuurlijk gewoon binnen te chillen. Zit uit een brief op stritten. Misschien zit er wel iets belangrijks op. Wist nog nooit, hè? Vind je dat de gekste ding op stritten? Had ik vroeger geleerd op mijn opleiding. Oh, het is steen. Ik weet niet, een soort van een tekeningetje. Een soort broddelwerkje. Ja, shit. Daar had hij iets tekenen. Ja, daar is juist er niks van, denk ik. Nee. Nou ja, wat kan ik net zeggen? Zo, een hoen. Zo, een hoen hier, hè? Een hoenenmeester. Ah, goeie. Oh, weet je niet, maar die wilde maar die hoen hier. Oh, wat wilde hoen dit, joh? Zoetje. Zo, we gaan even naar de bregen. Van die man dus zei dat die bregen er binnenkort uitgaat. Soms vrij... Oh, jassen, ja, ik hondenstront. Ja, dat is wat jammer, hè? Vers gebraad. Oh, jassen, dat is niet beeld, joh. Gadverdamme. Vers gebraad, ja. Telefoon begint al met hoofdletters. Telefoon begint al met hoofdletters? Ja, je moet huren dat we naar Belgaard. Ja, je komt steeds dichterbij, dus je wordt natuurlijk steeds meer excited. Je denkt van, goh, zo'n ze welkom in Belgaard. Ja. Ja, dat weten we net, hè. We weten net, jongen. Hier ren ik maar wat, hè. Dan show waar we komen. Ja. Serieus, jongens. Dan zou ik nog even zien. Prachtig, hè. Wat de chats nog weer komen, maar... Oh ja, als ik even zien naar de chats. Eduard, kom naar Belgaard. Je bent toch bijna in de buurt. Text to speech ben ik ook benieuwd naar. Laura V. Boeien. Oh. Stop eens met die hoofdletters AJB. Inderdaad, je hoort ze met die hoofdletters. Telefoon 2024. Hoe kom je heel nooit met Belgaard? Ik zag net een pilsje lopen. Oeh, lekker. Dingstroom bij Max. Hoe zit een snackbar met pils? Waar? Gian. Ja, die zit dit, denk ik. Die zit daar, denk ik. Daar. Dus we zitten aan de verkeerde kant eigenlijk van het wetter. Ja, maar dat kan die andere kant uit. Want als je weer rond en dan derde deel. Oh, we zullen die mevrouw eens in een deel voorletten. Sorry. Hoi. Oké. Zit er nog even zo. Ja, jij bent een alarm. Misschien is het wel voor u, dat we er rond komen. Ze zei van, nou, die man komt er weer rond. Ik denk alweer een beetje volle hoen hier in deze buurt, maar nu snap ik het. Ja, daarachter de Rutte. Zo. Kiespartij voor de dieren. Dan zou je dieren niet hebben, in een dierenbuurt hier. Een telefoon die moet eigenlijk even ophouden met hoofdletters hield hier. De meesten vinden dat heel leuk. Nee, dat is niet heel relaxed om hoofdletters te broeken. Nee. Dat is net relaxed voor de mensen. Dat lijst niet relaxed. Dat lijst een beetje als razerij. Nou, dat is niet goed, toch? Bij de viskraam, oh ja. Kom je Tom nog wel eens tegen, Eduard? Nou, ik ben Tom de laatste die het net zingen. Ik zei hem laatst nog wel een keer fietsen voor me, of rieden, ik weet, of rennen. Ik zeg hem wel in elk geval. Ik zeg een hint van Tom. Is ook een mooi buurtje hier inderdaad, vind ik. Je komt zich wat heel mooi deel, maar er was zo'n staatstoer. Dan kerst mij met de boot, kerst dan hier door de grachten heen. Dan kreeg je wat uitlees bier of zo. Betere uitlees dan wat ik jou. Zie je die snackbar, denk ik, werd ze bier verkeerd. Alarm in parkeergarage, oké. Laura had gelijk, geen hoofdletters meisken, had helemaal geen zin. Want de band thuis razen ging ik net erin. Zo is het. Ik had een lichte verkoudheid, had ik eens opbrand. Hier onderwijs. Nee, dat hiek vannacht al. Dan had ik een beetje van dat... ik heb van die neusspray kocht, was dan verslaafd toen werk. Dat mag ik net halen, maar goed. Misschien voor in de nacht even. Misschien is een mevrouw even tevreden. Een vrouw die heel veel dingen weet van... Goeiedag mevrouw, zoek je het vrede mij?
Ik ben verkouden, nou vreemd me af, wat maakt man? Geen idee. Geen idee. Nee, neusspray misschien? Ja, dat wil wel eens helpen, zo'n zoutoplossing. Wat doe je ooit over verkouden binnen? Ik krijg gewoon een zoutoplossing en naar dokter West. Opdrinken dan? Nee, in een oorspuitje. Oh, in de noors en dan gaat de snot weer fort of zo, hoe maak ik het zien? Dan lost het wat op. Ja. Waarom wil je hem dit weten? Nou ja, we zijn eigenlijk op zoek naar medische info hier. Nee, ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. We maken een live video. Ja, maar waarom dit thema dan? Nou, ik ben verkouden. Oh, oké. Nou, Ja, dat is heel veel, maar het is... Ja. Net als kip. Dank u wel. Hoi. Hele goede vraag natuurlijk, hè. Vreken inderdaad, ja. Hele goede vraag, maar ik ben gewoon verkouden. Ja, dat kent toch? Er zit een viskraam daar, hè? Een viskraam. En een snackbar. Wat jullie, mevrouw, had ik zo'n mooie fiets. Zo'n fiets met bij de voeten op zitten kast. Hoeft net per se heel te te filmen. Ik heb ook wel dingen om je heen te filmen, ja? Kijk wat het mooiste van omjouwing hier, hè? Het mooie, is een mooi dit is. Prachtig, mooie jout. Prachtig, maar het waar. Hè? Dat geniertje dit, net Bram, hè? Ja, eigenlijk heel mooi. Dat is een doos en twiezel. Ja, heel wat hoors, ja. Twijzel. Zie je, de viskraam aan mensen hier. Maar ga je dat bij deze snackbar, dan gaan ze bier te keer of zo? Ja, dat het zijn, toch? We zullen reizen heen, ja, dat weet ik ook nog net reizen heen. We rennen gewoon deze kant uit. Dit is de Spanjaard slaan, blijkbaar. Dit is de Spanjaard slaan al. Ja, ik denk het dan. Even verder hier. Zie je, zit een heel mooi snackbar. De Noorderbrug. Goeie viskraam daar, ik door de pier. Kubus worstel met busproblemen. 32 bussen nog stil. Oké. Even een kibbelingetje halen. Ja, we gaan een goede lunch al gehad. Hè? Maar morgen komt erin natuurlijk ook wel aardig wat om doen. Hoe een kap monstershot. We zullen reizen heen. Berenburgwolk. Wil ik wel helpen, ja. Oh ja, hier zit Heineken hier een keer. Ja. Doe maar eens een beerkaart, denk ik. Oh, denk dat ik op de fiets erom, hè? Dit is denk ik bovenop het dik, maar niet door, hè? Moet je in een boeten zitten, denk ik. Ja. Zo, terras dit alweer. Nou ja, soort van. Ja. Zullen we even weer kijkers op Twitch, ha? Zullen we maar even kijkers op Twitch, ha? Hè? Een pauze had ik. We zitten hier, nou een pauze, toch? Oh nee. Ik ben nog langer dan ooit alweer. Dit is maar een bier, misschien. Ik kan een vrede een bier aan mij, hè? Hè? Ja, zo'n vrede? Oh, zo. Ik stroef voor je achter. Oh, ik heb zitten. Dit is een bar, dit. Dit is een bar. Wat is het doen? Is je vrede om een beer aan mij? Zit maar in Delhos. Maar goeie. Mag ik wel treien bier van jou, alsjeblieft? Mag ik wel treien bier van jou? Ja. Super. Even best. Heineken? Ja. Moet ik treien Heineken alsjeblieft? Ik neem wel even hoor. Oeh, mag ik binnen even? Zo. Oh, zo. Ja. Ja, zo. Huppakee. Die doen ze? Ja, super. Nou, dan denk ik, hop, lekker dag hoor, hè? Ik heb een toast. Ja. Dus evalueren dat Safira. Ja. Gaan we nog een verbinding, Max, of niet? Gaan we nog een verbinding, ja? Nou, dan gaan we zitten, toch? Hè? Oh. Ja, dat zou ik zeggen. Ja, zet maar een deel, joh. Of los gewoon zitten stingen, kan ik. Los gewoon heel stingen, kan ik, hè? Hè? Zet maar maar zo. Ja. Zo. Nou, meisje, hartstikke leuk. Ik zou zeggen, dap jezelf toe zeker even niet, hè? Dan drinken we maar snel even niet, toch? Amen. Ja. Hoppakee, nou, proost. Hè, nou, proost. Zo, Max, proost, hè?
Wacht even. Wat dan? Die zit net helemaal rug erop, ja? Wat zo? Ja, ik heb er geen zin wat door, hè? Zit er nog een beetje goed op? Ja, machine, nou prachtig, machine. Oh, het is een bier. Ja, toch? Brutman zijn ongecompliceerd. Dat in de inkomsten van de superchats. Inderdaad, jongens, de superchat achter, dan drinken we nog meer. Dus dan gooien ze van heel die superchat en maar weer zitten blijven. Ja. Wat er hier ook nog wat in de superchat gooit, dan drinken we nog een. Dat ga je erom, maar goed. Ik ga een bier te regen. Max had een weer de reg. Had er hier nog een reg in de pissen. Ja, nee. Oh. Die tas, daar heb ik dan weer regen. Oh, de tos. Nou, die is niet voor warm. Ja. Hè? Oh. Hé, laapje. Nou. Dus de viskraam staat er ook al minstens 25 jaar. Ja, dat is inderdaad. Hoeveel stappen maken jullie? Nou, ik kan wel zien hoeveel stappen maken. Ja, proost. Ik ga een beetje last op het zien toen de stappen nou. Proost. Proost. Maar ik geef hem ook al stappen zetten. Dus ik denk ook ongeveer nou op 6 toe de stappen zetten ongeveer. Ja, ik denk ik. zo'n toe te staan. Ja, zo, dat klopt denk ik wel. Ja. Zo'n toe de stap. Weet ik niet zin. Of meer gezondheid hebben. Wat had je nog meer? Weet ik in de menukaart. Een combi-deal hadden ze. Een broodje hamburger en een bakje patat. Een bak patat. Maar patata. Maar patata. Ongecompliceerd. Hè? Nou jongens, de borrel begint met eer, Joert. Ja, dat was Hè? het. Ja, de trein. Ja, we hadden nog aan verder nog een borrel, dus... Ik krijg een appje binnen van Maurice. Toen kreeg je een appje binnen van Maurice. De borrel verplaatst naar de snackbar. Oh. Ja, ook gaan ze op druk natuurlijk. Even zien hoe dat gaat dan. Dit hele nieuwe systeem van reacties. Ja, mensen. Nou, zitten wij maar. Even rustig. Ja, ik heb wel rust. Een pauze. Nou, ik krijg echt voor de stage in het tjoch. Ja. Die gehaktbal zit er net. Ja, de hakbal zit ernaast. Het is wel lekker bij zitten. Lekker. Heerlijk. Of visjaard. Geen dry January. Nee, geen dry January. Ik voor hier wordt niet. Hoeveel mensen er 100. Oh ja. Geen dry January. Nee, geen dry January. Nee. Ik heb verschillende lens een beetje smarig is. Nee, we slaat een beetje. Maar als je een aanblijven, een dingetje doorheen hier, hè? Een doekje. Ja. Dat kan weer mooi hebben, man. Hast du de paraplu nog voor of niet? Ja, die is die is hut erin bij die van hem, maar ik ga hem voelen. Ja, ik zei dat is heel mooi, dat hut erin, hè? Ja, shit, ik ga even op afstand filmen. Oh jeetje. Dat ik kan... Wat is het? Ja, ik let het zo helemaal onder meisjes zien. Meesten die doet er hier. Ja, meisje doet er, ja, prachtig, hè? Geweldig dit. Geweldig. Ja, misschien een beetje waas, jong. Wat doe je maar, jong? Wacht, ik heb nog een beetje, hier ben ik en dan nog een mis. Ah, mooi. Tjoch, zet Marco op een huis. Nee, ja, tjoch. Oh. Wat zei je nou? Ik ga het zwit op het lief. Oké. Nou, ik vond me weer wat af, zeg. En dan ben ik nog even gekomen, dan snap. Camera. Wat zei je toen? Dus ik net zijn raam en camera en dan denk ik nog draven. Ja, dat ik, ik ga alleen maar deze microfoon telkens in de hand. Hè. Dat is lekker makkelijk. Dat je een beetje, beslaat je een beetje. Hè. Ik ga geen tas op meer echt, nee. Ik ga wel een tas op mijn buk, een beetje. Een biertas? Een biertas. Tjoch. Hè? Nee, dat mag niet zien. Ik zal even, nou ja, misschien wel even, maar ik heb het probleem dat het lens wordt even scannen. Ja, maar volgens zit ik achter de sensor, net. Ik ben de sensor? Ja. Ik zit achter de sensor in pulken. Dat is beter, was dat ook even zo. Sure. Alles beter. Ja, toch? Nu, hè? Als er een paraplu nog voor nog ja, die is voor jou die van... Hè? Zie je, dat ik meestal deelt, ja. Precies, werken erbij. Wat is er met de jeugd gebeurd? In mijn jeugd was het op vrijdagmiddag gekkenwerk. Wat zei je toen al? Wat is er met de jeugd gebeurd? In mijn jeugd was het op vrijdagmiddag gekkenwerk. De toog, etc. De toog? Oh, de toog. Ja, de toog. Wat is dat? De toog, wie vroeger een hele leuke bar hier in de oude. Dat ben ik vroeger Engels West. Een hele leuke bar. Dat is wel de Club Red volgens mij. Die vroeger een hele leuke bar waar heel veel mensen op vreten. Een beetje studenten en van alles bij elkaar kwamen. Echt hartstikke leuk. Maar voor mij met biljarten en zo. Ja, echt leuk, hè? Hoe je dat?
De toog, wie dat vroeger. Nou, dat ben je al lang niet, jongen. Van mij al wel 24 jaar dat gaande weet. Of zie je nog op Squal hier vlakbij op Middelbaar Hotel Squal had je niet. Ja, nou het zien hier maar er wordt meer abonnees bij komen. Ja, dat vind ik ook, hè. Dat moet een shortje worden. Zus maar even op de social media van de Friese Vlogger. Ja, nee, inderdaad. Ja. Ik ben druk bezig hè, met alle reels en zo. Om meer shorts te maken. Dat vind ik wel... Ja, ik weet net, dit is geen interview. Dit is meer een soort van sesium nou wordt. Ja, dit is een soort... werkoverleg. Werkoverleg. Live werkoverleg. Live werkoverleg. Ik wil dat bier eigenlijk wel even opdringen. Adje? Maar een beetje een maniertje, hè? Ja, wel. Doe maar op. Ja, voor mij wel. Ik ga maar niet voor de held op. Nee, maar ja, ik heb ook meer drinkervaring, hè? Je kan de snackbar ook zien vanaf mijn huis, zegt Menard. Nou, proost Menard. Ja, vanuit hier proosten we even met die. Ik ga maar wel leeg trouwens. Waar heb je dus nog een nij in dan? Waar heb je er nog een nij in voor u dan? Een bier, hè? Ja. De meester van de superchat. Oké, nou, ik ben bereid. We zullen een afwaartje. Wat is iets, hoe is het? Als een beetje zin in de naïersbal. Ik zin in de naïersbal, is al een beetje begonnen eigenlijk, hè? Ik zit al meer neer. Ja. Dus ik kan, No way back. No way back, jongen. We hebben nog de eerste al gehad, dus ja, dan is het ook niet, hè? Kunnen we net even streamen bij de borrel? We moesten een nieuwjaarsborrel streamen. Mooi. Zo, je bent een boek. Men had dus een beetje helder zien, denk ik. Hier kunnen zo nog zien. Ja, maar hier zit heel heeg in die toer daar, jongen. Hier zit alles in de hout. Men had, jongen, die zit alles. Die shot de hout, hè? En dan druk ik op een knap en dan gebeurt er ergens wat. De god van de hout. Hé, dat is ook een mooi figuur daar. Dat is al lang hier. Oh, mooi lang hier, ja. Ja, als ik had geen hier meer, dus iedereen nog lang hier had, daar ben ik jaloers op. Ja. Elke vrouw ben ik jaloers op. Broek. Ja, broek mag ik nemen. Misschien mag ik dan een broek houden. Of een haartransportatie. Nou, ik had al zijn, hè. Ik wil zijn als Max had, maar ik had dezelfde moeds, maar ik was een hierbok gaan. Ja, ik ken nog het Sam, maar hij had zo hier wat onder zin, misschien is het hem draaien inderdaad. Nee, ik won net in de picture. Zo, Max, die had wat hier, onder het moedske bij. Dat wil ik van, dat wat er aanknippen, en dan kan ik het op mijn moed zetten. En dan hak ik... Dat ik net uit. Nou, dat had ik de hele tijd al net. Wat is het nou? Leuk, jong, bedankt hij. Dit zult er eigenlijk net uit. Ah, sorry. Dit is op Max Verstappen zo. Max Verstappen? Ja, kijk, die wordt het is een familiecoureur. Zien we nou, €12 coureur. Nou, dan kunnen we nog een keer betekenen. Ja. Ja, wat, hoe doe op één ben je kun je niet lopen. Nou, waarom erin had ik? Ja, best. Moest er nog weer op Helja Max? Hoe ben ik het Oké, man? dan. Hoe ben ik het man? Nee, ik doe het wel. Nee, ik nog een keer als die hem al even kiet. Laura wil je er dronken voor worden. Dat maakt dus niks uit. Jonge Dankjewel. vrouw. Ja, Vind je dat dankjewel. Dankjewel. Vind je net erg. Graag zelfs. Graag zelfs, ja. Ik wil graag dronken voor. Gebeurt er Ja, wij de laatste keer. Dat gaan we vieren. Nou, zit die. Moest er net zien gewoon. Bier voor de heer, €4. Oh, Bliksemberg, nou. Dankjewel, Dirk. Dankjewel, Dirk, hé. Dat weet ik wel nog niet. Wat een focus al je. Oeh, lekker. Dat nog maar een heel liter. Dat nog maar een heel liter. Het ging een meter, nog maar een heel liter. Ja, heel liter? Nee, dat is maar gewoon niet. Een heel liter kan altijd nog, denk ik dan. Ja. Zo, dat is een beetje mijn standpunt ten opzichte van de heel liters. Ja. Dat kan altijd nog. Een heel liter diemen ken ik. Een heel liter diemen, ja, maar 60%, dat is niet wat omhoog. Maar ik wil het hier, ja. Ik wil het hier van Max ha. Ja. Dat moet ik een beetje eraf knippen, dat mag ik een beetje laten sliepen op kantoor Nou, of zo. hier is wel een keer kaal west. Toen ik hem leren kennen, toen hier de minimeterd. Dus eigenlijk stond het hier eenmaal te gaan. Steun een kele man. Al 2 keer. Twee keer, nou. Ah, je 2 keer. En die fieters zitten nog steeds vast. Die fieters zitten... Oh, die stikken weer die. Nee, dat doen we net. Wie had het beste maar die voor. Doen we die fieters zitten steken. Die willen net als toen valst. Wie fieters binnen stikken? Wie wil graag als de goede fieters had. Maar misschien kan je dat wat aardiger brengen. Als ik het leek, Max. Wie zult het aardiger brengen? Ja, we zullen rekening houden met die. Is die man er net? Nee, die snackbar meneer is
Dat was even herinneren. Self-service, denk ik. Self-service. Niet parkeren terras. Maar eens even roppen. Dat kan ik draaien, want dat is zo'n moment. Dat is net wat er gebeurt hier. Zo. Ja, daar zit er in hier. Neemt hem wel op. Nee, neemt hem wel op. Ik ga gewoon loeren. Wel leuk, hè? Ah, goeie. Freek, jongen. Hé, Freek, je dek. Ja, Freek? Ja, Freek. Freek, die komt hier aan dek. Freek Ja. Havinga. Ja, Freek, ik kan ook gewoon een XXL frikandel speciaal bij. Ja, als toen een superjet achterleest door de pier, dan ieder weer een frikandel XXL speciaal. Ja. Zo, hoppa. Daar wie er, hè? Daar wie er. Nou. Femke de Jong. Femke de Jong, dankjewel. €2. Nog een biertje. Ja, nog een bier. Jongen, wie kom je smoldronken whiting? Die hele naïersbarrel, jongen, die heb ik niet meer. Nee, dan is het al voorbij. En ik heb een probleem met ook bier drinken. Dan wil ik eigenlijk alleen maar meer drinken. En dan kan ik het ja, dan valt al de oren fort eigenlijk. Ben je dan een alcoholist? Hier zei je de derde superchat in een livestream. Hier zei dat de eerste superchat in een livestream. Dat gaan we vieren. Nou, maar ben je dan? Ja, dat gaan we vieren. Heel zien bier drinken. Lekker, man. Femke de Jong, dankjewel. Wolt? Ja, hij is goedgekeurd. Hij is goedgekeurd, hè? Want ja, de Brune kent net altijd loeken. Ja, maar dat komt door de superchat. Zo krijg ik een bericht hier, inhouding met je pas. In je bankrekening stiet niks meer op. Ja, mooi jongen. Ik krijg een bericht, jongen, inhouding op je pas. Shit. Mooi pas, hè, Ak? Ja. Ik kan nou, dit is de open bank. Open bank? Maar ik wil een 3D-pas. Ja. Was dan echt een closed bank? Ja, die. Oh, daar even een beetje. Dan in de bankrekening sluiten. Ik zou dat je met ook een duizend de naïersborrel hier. Nee, je hoort een naïersborrel. Hier net zo'n een kriesborrel doen, maar toen was ik ziek. Dus toen hebben we dat al belaast, want ja, net, ja, ik denk we worden zelf ook graag bijwijzen. Ja. En dus hebben we dus de naïersborrel. Nou, die begint dus nu al. Ja. Dan begint daar met een stukje verder in, je troosteert. We zitten maar net doorheen, we komen hier, geen ik tenminste vanuit net shitfeest bij. Maar je weet het natuurlijk maar nooit. Ik vind het nooit leuk om dingen uit te sluiten. Het ging het af van de... Het hing er af van de superchats. Hoe meer superchats, hoe meer we drinken. Dat komt op del. Maar goed. Binnenkort naar de Bahamas met de superchats. Binnenkort naar de Bahamas met de superchats. Nou, dan Max die begint. Ik heb bij de camera op die set. Ja, we zetten hem daarin dan. Ja, dat ken ik, ja. Derde zit, ja. Oh. De naïersbal. Binnenkort naar de Bahamas met die superchats. Dat zou wel mooi zijn, jongens. Nou ja, dan mag er een flinke superchat erin gooien. Dat kent het misschien, hè? Ik weet niet wat die tickets kosten naar de Bahamas, maar... Dat weet ik niet. Wel goed dan, een pauze inderdaad. Even Jos Brinkie. Wat is dat? Jos Brinkie, dat wie een... ja, presentator wie dat. Nee. Jos Brink, toch? Jos Brink. Van New Kids. Jos Wie dat net in een Deltje, maar nog wat? Ik weet er meer. Oh, Jos Brink. Oh, dat is misschien een soort van snack. Valt u elkaar? Ja. Rocket, daar ben ik nog nooit in Westwijk inderdaad. Sorry, kennen we nog Rocket van lang geleden? Ja, dat weet ik nog wel. Ik weet nog, en ik ga wel eens over die mosprutsen die wie de DJ bij de Rocket. Nou, dat gebeurt de gekste ding, hier ik wel begrijpen. Maar ja, dan ben je DJ en dan gebeurt ook al gekke dingen. Kijk, dat bent technisch. Ja. De gimbal valt u, de gimbal steken, dan weer gewoon uitvallen. Nee, die kabel die natuurlijk, die zit er straks. Oké, best. Oh, ja. Hè? Rocket. Een beetje onderscheid resulteert in goede interviews, zei Dirk. Nou, wat zal het zijn? Misschien helpt dat. Is dat zo? We willen nog meer drinken. Wat net dan? Maar dan ja, maar we ben ik nog net bij. Okay. We ben je nog net bij en we ben ik nog net thuis. Nee. Dus wie is dat zijn, joh? Een beetje tegen de Dirk. We zitten op de 4 fort. Oh, een beetje tegen Nee, toen ga ik nog zitten, joh. Ik kan wel inzoomen. Ja, dat ding gaat zoomen. Zoom? Was dat zoomen? Jongens, beloven bezig. Een Jos Brinkje is een picanto met pindasaus. Oh, dat wie het? Ja. Ja, dat is, als het goed is dat van New Kids. Oké. Oh. Turbo! Beetje dichterbij, Duik. Beetje dichterbij. Maar ik moet checken hoe we het geld opdrinken, hoe die superchats opdrinken. Huh? En Jos Brinkie in de snackbar. Ja. Nieuw blik, zelfde inhoud. Nieuw blik.
Ja, dat zit bij die automaat. Sorry. Oh ja. Ik ben eigenlijk nooit besteld bij deze snackbar. De Noorderbrug. Dat zit in de Noorderbrug. Nee, dit is de Noorderbrug natuurlijk. Dus, dat is de Noorderbrug die we hebben niet schrikt wie in die Wietenbregen, maar dat is natuurlijk Dissenbregen, natuurlijk de Noorderbrug. Wel een plekje zo aan het water in de zomer. Ja, het terras zit nog wel boeten. Ik weet niet waar dat ding had. Dat zit er misschien de hele winter, maar... Sorry. Ja, sorry. Joppie saus. Laura, 12 euro. Oh, jongen. Laura, bedankt. Oh, jongens. Bedankt. Burp, er zitten boeren. Ja. Burp. Ja, dan kreeg je over elke boer een like, een superchat krijg je, dan maakt ze opwekken aan het. Ja. Een boer opwekken. Nee, we rennen aan via... Ja, we zitten zo in Delren, ja. Ik denk dat we... Nee, weet dat om hun hoer? Ja, natuurlijk, ja. Ja, wat ik wel meest gewoon eten, hè. Laura hier vooruitziende blik. Oh, de burp wil jij er? Ja, ze hier de burp jaren stuurt en dan is toe gans boeren. Gewoon best, nou, die zijn wel ook om. Jos Brink weer. Ik kan André Hazes. De telefoon die komt naar uw staf, is dat goed? Nou ja, best. Dat ben ik voor het keper. Ik weet waar je zit. Ja, dat weet iedereen nou natuurlijk. We zitten hier in de snackbar in Noorderbrug. Nou, Ja. kom maar daar. Ja. Biertje erbij en een catch up. Een lekker biertje? Ja, zeker. Het is wel een lekker biertje, hè? Bedankt, Laura. We gaan nog even terug. We zetten even terug. Lekker biertje. Die man, trouwens, ik heb vol kleren hoor. Voor de zomer, voor de winter. Nee, inderdaad. Komt hier aan. De vrouw komt uit de tweede millennium. Kijk je mooi sham, want hoe het hier al gebeurt. Ja, en live in de snackbar. Live in de snackbar stream. Stream snack. Snack stream. Stream snack. Ik woon sinds kort in Sneek omdat mijn vriend hier vandaan komt. Ik ben met zijn tante nu dus Fries aan het leren door Pinkeltje in het Fries te lezen. En nu natuurlijk door te kijken naar de Friese vlaggen. Nou, ik guess het erop. Jolan moet ik nog steeds een beetje Fries leren. Ja, maar Jolan Fries leren, dat is, nou ja. Telefoon 2024 komt naar je toe, Eduard, het lampje. Lampie. Ik kom wel even naar je toe. Vind je dat goed? Ja, ik kan het net verbieden, dat wel. Nee, ik vind het net goed. Maar als je net komt hier. Ja, die camera, die... Oh. Oei, nou de camera die voelt niet steekt om. Ja. Wie wacht zijn op telefoon voor 2024? Ik pak even de verkeerde. Wie wacht zijn op telefoon 2024? Als die gauw is, dan geef ik gauw verder. Die zijn naar de locatie van de podcast. Naar de locatie voor de podcast, dat is een snackbar. De snackbar. Ik vind je wel een beetje hol klinkt, maar dat is met deze microfoon net zo'n probleem. Hè? Maar we al drie zijn hier gaan. Ja, alle trein ruiden in de klauwen. Zuid, dat gaat niet gebeuren, jongens. Ik ben verloren. Ja, hij is verlend, dat dacht ik al. Dus kan zien. Hij had nog bezocht vroeger, hè, maar... Ja, soms mag er iets slaan, hè. Dat maakt me mijn eigen soms ook maar eens even... moet ook maar eens even beter mee beginnen, want ik lees hem ooit Fries voor en... Ja, op het squalen praten ze, oh ja, hallo en zo. Ja, voor het aantal letters. Doe praten wel Fries, we praten Fries. Dat is mijn eerste taal. Maar praten ze op squalen echt Fries? Nee, maar ik leerde pas Nederlands op de basisschool. Ja, zo, wist echt wel Fries, gewoon de eerste taal die studeerde vroeger. Ja. Maar mijn heid met mijn beide ik Fries. Dus, En doe dan, Max, doe praat ik Fries. Ja? Hij met mijn beide Fries? Ja, nou, mijn huid kent het verstaan, die praat al net. Mijn mem, die, ja, gewoon beide, die praat het en die verstiert ik. Oh, je praat allebei wel netjes Fries. Nou, mooi, fijn. Ja. Dankjewel. Ja. Dat is een compliment, hè? Ja. Kijk eens zeik dit keer. We gaan een mooie comment. Spijtig dat er niks beters is als Heineken. Dan zit ik Amstel in dat ding, hè? En zonder maar cola als je ook eens dingen. Wat zit er nog meer? Ja, gewoon het assortiment dan net goed uitspelen. Nee, er is wel Sonnema. Sonnema Berenburg. Ja, daarom ja. Hoi. Heerlijke Beko. Beko, is dat Beko? Hoe dat zei Beko? Beko, ja. Berenburg Cola. Ik heb een Soko weer, maar dat is wel een beetje de... Soko. Nee, Soko, zonder maar cola, toch? Je hebt geen idee, hè? Wat dan maar even verder. We gaan een plopkap nodig voor de microfoon. Met de Friese vlogger erop. De Friese vlogger, plopkap hebben we nodig. Maar de wiengeruis hou je geen les van, toch? Voor mij net, maar ik denk vanwege een mooi logotje erop. Ja, zo, dat is de Reuden. Hè? Dan maak je weer reclame voor Reuden. Nou, ja, dat is een 3D-printer op het kantoor.
Maar ja, dat is net echt, die maakt niet plopkaps, denk ik. Een 3D-printer kan je plopkappen printen. Ik had wel zo'n ding die je er dan biedt. Hoor. Die had dan dingen zo op en dan had ze heel veel dingen bovenop. Ja, dan haast echt een unit van een blok haast erop zitten. Maar Ja. ik heb al een keer bij ons op squallen, daar kan ze wel plopkappen meid zien. Ja. Ik denk wel een beziekje. Goed idee. Ja. Goed. Ja. Oké. Mooi. Mooi. Vosparkwijk, ook leuk om langs te gaan. Geluid is goed buiten, ja, zo. Ze hebben nieuwe stoelen bij de Noorderbrug. Echt die kwaliteit. En de beste patat van Leeuwarden. Ik ga 0,4 liter leffenkoud stiert, zei Laura. Maar Laura, wat voor leffen? Want er zijn verschillende soorten leffen, hè? Als je een hele liter leffen trippel had, nou, dan is het dat is lekker. Dan ga je lekker. Als er zo iemand schreeuwend de snackbar binnenkomt, is de telefoon gearriveerd. Telefoon 2024, had hier nog del komt hier. Kun je niet even een deltje bestellen? Ja. Marcel zei het, haast al een plopkap op een holle. Ja, dat is weer ik, ja. Een plofkap. Mensen vangen een plofkap. Wat is het? Een plopkap, toch? Ja, het is een plopkap. Een plofkap vind ik ook wel leuk klinken. Een plofkap. Die vroeger was er van Frammeske. Ja, nee, dat mag ik even vertellen. Nee. Een leffe blond. Een leffe blond. Triple had ik... Dirk die zei het wel een mooi plakje voor een bierke met leden. Ja, maar ik weet niet wat die meesten van de snackbar het vinden. Maar... Mag het dat nog eens? Ja, weet ik net. Maar vond ik prima. Zo'n driehoek kun je wel 3D printen. Die klem je net onder de kap, zei Maurice. Ja, dat klopt, ja. Oké, mooi plakje voor een bierke met leden. Ja. Ik vind Dirk ook gelijk. Kom maar. Telefoontje het nou onderwijs. Weet je, ik wil het onderwijs. Maar erbij komt een Bulgaar, toch? Balletje, wij zijn naar bier in. Ja, ik ga naar bier. Ik drink met maten. Niet alleen. Ja. Ja, helaas. Neem op de terugweg nog even een fles mee om te shotten. Oh, Niels. Neem op de terugweg nog even een fles mee om te shotten. Wou Niels graag. Oh ja, maar misschien een beetje drankzakje Ella wel. Ja, best. Die zei drink minder, drink beter. Hier is weer lekker, goh, wie van het spullen. Wie zo'n tequila gehoord hier in zijn derde. Wie van dat, goh. Tequila, dat is zo smarig. Nee, tequila is juist lekker, joh. Maar die van die speciale tequila, dat maakt ze dan in de groen of zo. Ik vond hem wel, natuurlijk van die cactus rotzooi erin. Hoe hier dat spul lekker bij? Oh, ik had net zo'n baard, jongen. Jeetje, ik van het Mexicaanse drinken. Ik weet het niet meer. Niels moet even normaal doen, zegt Marcel. Hai. Is dat de Marcel? Ik denk dat het de Marcel is. Even een Cola Berenburg mee. Ja, Kelly, we hebben al 2 blikjes Cola Berenburg. Oh ja, blikjes Cola Berenburg hier, ja. Dan moet Niels een dikke superchat doen. Dat vind ik echt. Dan moet Niels een dikke superchat doen. Doe maar Niels, doe maar. Die beker speciaal voor Kelly. Nou ja. Wat is er, Max? Ja, ik wil zien in Berenburg Cola. Dat bent waar. Jongens, net de lul weer alweer. De meesten hebben blijkbaar heel veel zin om een drankje niet een keer. Dus ik vreet een beetje natuurlijk zitten naar Iersborrel om te komen. Heerlijk. Lekker bierke drinken. Zo. Nou, wie gaan we verder? Gaan we verder? Gaan we de telefoon nog opwachten? Ja, eigenlijk wel. Nou, afspraak is afspraak. Ja, hier nou onderwijs natuurlijk. Dat is een beetje lullig als we hier dan wijken. Ik ga om 4 minuten. Ja. Maar je komt het Bulgaar, dan ben je wel in de buurt, hoor. Ja, Bulgaar is vlak bij me. Ja. Hier voor op fietsen, dan ben je samen natuurlijk. Nee, ik weet ik eruit. Drink telefoon en ik een bierke mij. Ja, de telefoon met u een beetje aan. Max kruipt naar huis vanavond, zegt Johan. Wat? Wat zou Johan? Kroepend naar hoes. Oh ja, dat gebeurt wel. Wij willen een telefoon zien, zegt Gabber 1986. Die wil graag telefoon. Wij willen een telefoon zien. Wat nou, een telefoon? Die naam werkt. Ja, voor het internet. Dit is geweldig. Is het niet als je dan? Shit, daar hebben we een telefoon. Nee, die mag achterna rennen. Elke hutrenner die we shirren, die rennen we achterna. Die ben je nog helemaal te zwemmen. Ja, maar dan krijg je een klontbuk. Wat? Klontbuk? Oh, Nee, klontbuk. Dan hebben we misselijk. Ja. Een klontbuk dan een klontbuk. Nou jongens. Ik pak de microfoon, ik mijn hem en dan wil je meer zitten. En dan ik mijn microfoon op boeten. En dan ging ik boeten praten, wil je meer zitten. En jouw commentaar op je. Ja. En dan was ik met mijn telefoon. Is goed. Wil je dan eigenlijk mijn mof mijn nemen? Ja. Dankjewel. Dan zit ik even zo. Dan kan je die kant uit, zo. Bang voor telefoon 2024? Nee, ja. Telefoon. Waar is de telefoon nou? Die is hoe komen.
Ik zit telefoon net. Zo, je zit er de 2 man hier, hè? De 2 jonge stagiaires hier, een bier hier. Oh. Het beste stageplak van Friesland, meestal. Ja, die hele kon net, maar hè? Die is er helemaal niks voor. Ik zit telefoon nog net, hè? Ik zit telefoon net. Als je telefoon hier om de hoek komt, jaren, want de gaat hier vlakbij natuurlijk, maar... Zullen we dit weer een check, hè, scooterke? Zo kennen. Hè? Dat lucht op. Een dikke menudeal hier. Je wacht op telefoon. Ik zou telefoon hier net om de hoek komen hier. Nee. 4 minuten had ik hem, jongen. Het is nou zo'n veel, dus het is 50 materiaal wijzen. Waar is telefoon? Telefoon! Telefoon! Hoi. Ik zie hem net, jongens. Ja, maar we kunnen ook meer erin, hè? Want Belgaard is die kant uit. Dan kunnen we door die kant uit. Zullen we die kant uit? Zullen we die kant... Ja, want dat is Belgaard, dat is richting Belgaard. Telefoon? Goeiedag, mag je wat vragen, mevrouw? Sorry? Mag je wat vragen? Ik ben op zoek naar telefoon. Oh, of ik een telefoon heb gevonden? Nee, sorry. Nee? Oké. Nou, hey, helaas. Zie je net een telefoon voor? Kom je bij, hè? Moffen. Was de moffen bij nemen? Zei je dat Christusserie? Ik ben gewoon heen hier. Ja. Telefoon, waar best nou? Zo. Hoi. Oh, dat weer een vriendin van, hoe heet dat ook alweer? Ik neem weer je naam. Alle batterijen binnen? Alle batterijen? Dan ben ik geen 40 oud. Zo. Netjes opbenoem je Max. Ja, heel mooi. Zo haast het tussen geleden waarschijnlijk. Goeie, bij jouw telefoon? Nee, dit is geen telefoon. Nou, let's go. IJskoos, zoals je direct zoekt maar. Bosbes kokos. Goeie. Bosbes kokos. Roomijs met verse melk. Iedereen natuurlijk tegentank voor die fantastische superchats. Want dan komen we een lekker biertje te drinken. Hè? Dat is wel fantastisch natuurlijk. Hè? Lekker biertje erbij. Hè? Hoi jongens, goeiedag. Even op een fatbike? Ja. Ja? Is dit Jim fatbike? Ja, mijn fatbike. Oh, wat een mooi ding, hè? Ja, bedankt. Ja, inderdaad, ja. Rijdt hij een beetje lekker? Ja. En mag je er nou niet zo hard meer op? Nee. Nee, je mag er ook niet naar 25. Maar dat is maximaal? Ja. Is het nou een speciale fatbike of niet? Want ik vind ze lijken allemaal wat op elkaar. Maar is er nou veel verschil of niet? Het is gewoon een normale fatbike. En gewoon een legale fatbike, zeg maar. Toch een beetje dat... Je hebt verschillende soorten. V20 en V8 en alles. Ja, wat is dit dan? Dit is een V... V8. Dit is nog een V8? Ik heb alleen geen verstand van. Dus... Jij zit alleen maar achterop? Nee, ja, klopt. Hij heeft hem vandaag nog opgehaald. Dus... Oh, zeg, daar kan wel mensen op zitten, maar dat is wel krap, denk ik, of niet? Ja. Dan was ik fietsen of was ik moet knapken? Fietsen. Ja, we zijn gaan fietsen, hè? Ja. Is het ding nog duur dan? Ja, nieuw rond de 800, 900 ongeveer. Dat valt wat aan, joh. Ik ga een elektrische fiets kost wel €12.000. Ja, dat valt wel mee. Die kost je niks, joh. Nee. Daarom zijn ze... Wat zei het? Dat de tweedehands nog goedkoper is. Maar de horst nog een keer op marktplaats. Ja. Maar dit is nee, dat is ook wel. Nou, bijna nieuw. Ik heb hem opgehaald, tweedehands, maar hij heeft wel ongeveer 500 kilometer gelopen. Maar dat is niks. Nee. Oh, ik zou wel een beschadiging inderdaad daarachterop, ja. Ja, klopt. Je hebt de kap gevlogen. Nee, ja, de vorige eigenaar denk ik. Oh, dit is niet jouw schade. Nou, ik heb hem vandaag opgehaald. Ik zou net zeggen, hij staat nog op 669 kilometer. Ja. Pas sinds vandaag? Ja. Oh jeetje. Ja. Nou, voorzichtig dan maar. Ja. En waar gaat de reis naartoe? Hierheen eigenlijk. Hierheen, naar de snackbar? Ja. Naar de snackbar, ja. Een biertje halen? Nee. Oh, een snackje. Maar ik moet straks naar de Vallon toe. De Vallon? Ja. Oh, dat is een stukje die kant op, ja. Ja, 15 kilometer. Oh, ja, goeiedag. Hoi. Helemaal naar de Vallon op de fatbike? Ja. Oh, de
machtig, zeg. Dat is wel een stukje die kant op. Maar kom je daar vandaan dan? Ik kom oorspronkelijk uit Dokkum. Ah, zo ja. En ik woon nu in de Vallon. Oké, nou mooi. Mooi plekje. Ja. Ik heb vroeger in Veenwouden gewoond, dat is niet zo ver daar vandaan. Nee, het is dicht er tegenaan eigenlijk. Inderdaad, ja. Dus lekker op de fatbike. Nou, mooi man. Ja. Wel een beetje batterij overhouden, hè? Ja. Nou, misschien heb je... We gaan zo meteen naar mijn huis. De wind in de rug, hè? Met de wind in de rug, dan kom je overal snel. Ja. Nou, super jongens, hey, dankjewel. Zo, dit is meneer Telefoon. Oh, net. Ja, dat ben ik weer. Ja, dat wist wij. Ja, eindelijk. Ja, inderdaad. Je ziet tussen de Sjen. Ja, klopt. Ja. Nou, ja, hoe is het wat? We zitten een beker te drinken, niet correct, maar... Ja, ik was al onderweg. Oh, die stond onderwijs. Ja. Ja, nou, we hebben een wens in elkaar, toch? Ja, klopt. Maar bij het winkelcentrum dan? Of, klopt, ja. Over het winkelcentrum? Nee, tegenover de winkelcentrum. Ja. Ja. Nou, leuk man. Ja. Wat is dit weekend wat? Ja, moet je nog even kijken. Nog geen plannen? Nee. Wij wel, wij hebben vandaag een nieuwjaarsborrel. Oké. We zijn al een beetje begonnen hier. Ja, oké. Leuk hè? Ja. Ik zie jou nu voor 2 keer. Ik ben echt blij. Ja, vorige keer. Oh, ik zie ook in iemand hut. Jeetje, man, ik ben als kapot erin hier. Ik heb een vraagje. Ja. Mag ik bij jou thuis lopen als het kan? Is het leuk? Ja, dat zou ook wel. Wat was dan als stageherinner? Ja, ik weet niet wat ik moet doen bij jou. Ik weet niet. Maar het is een jongen streken, dit en ik stage. Ja, okay. Die jongen had de camera vast. Ja. En die jongen had de hand in de boezem. Ja. Ja. Nou ja, goed. Ja, weet ik niet, jongen. Ik zou weer op mijn camera's. Kerst op mijn camera. Jawel, ja. Ja? Ja. Oké. Heb je een lekker biertje gedronken, jullie? Ja, zeker weten. Of is er nog net? Nee, is wel weer oproepen. Ja, dat was heerlijk. We gaan verder. We gaan straks nog eens een biertje drinken. Ja, mooi. Ik dacht, jij gaat op patat eten, dacht ik. Nee. Ik ben meer van, ja, nee, dat komt misschien later nog. Oké. Maar ik hoop dat je Jozef de fucking wist hier, vorige keer. Is dat leuk? Ja, nou, misschien volgende week weer, hè? Ja. Maar, hoe heet dat? Je bent bijna in de buurt gaat. Ja, ik ben vak in de buurt. Ja. Maar wanneer ga je dan naar de winkelcentrum toe? Ja, weet ik nog niet. Misschien ik denk vandaag niet. Oké. Misschien de volgende keer. Ja. Het zou wel leuk zijn. Ja, nee, dat komt sowieso wel goed. We gaan sowieso een keer naar de Bilgaard. En je was ook, hoe heet dat? Deze week jarig. Nog gefeliciteerd met verjaardag. Oh, ja, dankjewel. Ja, klopt. Ja, ik was deze week jarig, ja. Ja. Dankjewel. Nou, tot ziens. Goed weekend, hè? Ik ga het weekend uit. Je gaat weer richting Bilgaard? Ja. Ik ga weer naar huis toe. Ja, tuurlijk. Ja, pas op, hè, want ze rijden hier ongelooflijk hard hier. Ja. Ze racen hier als gekken hier over dit fietspad hier. Ja. Maar ik hoop dat je de fucking weer ziet volgende keer. Ja, dat hoop ik ook. Ja. Nou, tot de volgende keer misschien. Ja, nog 5 weekend. Ja, dankjewel. Jij ook, hè? Nou, tot ziens, hè? Hoi. Best, hè? Oh ja, nog één ding. Ja? Ik ben een streamsniper. Wat je zei vorige week. Streamsniper. Oh, streamsniper. Ja, jij bent een streamsniper. Ja, zo heet dat geloof ik, hè? Ja. Ja. Nou, super, hè? Ja, tot de volgende keer, hè? Goed weekend. Hoi. Ik zal even de reacties hebben. Hé, die neus. Ik had het spul in de neus niet, maar ik had de neus er wel meer verstappen voor. In de Vossenpark is een lekkere snackbar. Oh. Hé. Welke kant zullen we dan oprijden, jongens? Lijkt de stream nou? Ja. Hé. Koffie zetten. Kom op, wat. Het volume valt wel wat aan. Het volume? Volume van het bier of het volume van de stream? Misschien ook meer in de microfoon praten. Ik weet het, had er nog meer moffen hoor. Die had Tom Ekkel gewoon aan, hè? Iedereen had thuis meer moffen hoor. Ik had zulke lekkere warme moffen. Iedereen was de snackbar tour, ja. Dus ik zo snack. Was die niet bij het houden? Dan doe ik een moffen in doen of zo. Ja, ze zit nooit te zitten. Ja, ze zitten te zitten, die jongetjes. Dat is lekker voorverwarmen trouwens, hé. Ja. Ja. Hé, wie moffen me nog voorverwarmen, ik nog, hé. Ik zei voor de grap van, die had zijn hand in de boes. Maar wie wil je die moffen nog het voorverwarmen? Ja. Heerlijk, joh, heerlijk. Even bij de put naar het centrum. Ja, de put, jongen, die is al langer mee, joh.
Nou, wat even verder. Denk nog, ze rieden hier echt als idioot door het fietspad. Deze mevrouw te vallen. Wie kan wel even shit? Ja, dit is via de Prins Tusa, denk ik maar even. Ze zijn verder shit. Zie een paarsje. Dat is een mooi paarsje. Een paarsje. GTS Panamera. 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 Zie maar shit. Oh, een mooie auto. We praten, het is een mooie auto er gaat. Mooie auto, meneer. Mooie auto. Zie je. Prachtig, hè? Dikke Porsche. Panamera. Even verder. Even door de substeeg. Ja, wel alleen door de doelensteeg, denk ik. Misschien kan je nog een biertje gaan ergens. Maar streamen is net zo best, hè? We rennen weer een beetje richting de stad. Want het is natuurlijk zo verder als we boeten de stad komen. Of in ieder geval boeten de binnenstad. Kom minder mensen kan ik treffen. En ik wil ook een beetje met mijn mensen gaan toe praten. Vind ik wel leuk voor de interactie, you know? Ach, wat een leuk gesprek met telefoon. Dat doe je leuk. Nou, dank u wel. Dank u wel, zangeres Isira. Ja, ik zit even te zien, hè. Daar rennen ik wat mensen, maar we rennen ook gewoon saai. Tinkel in Holle, hè, want Zwitserse been, die is wat leeg. Werken om te leven, niet leven om te werken, zit erop. Ja, weet ik ze, man. Nou, wat denk jij om met de Holle, hè? Ik heb een mooi plantjekeepje. Een mooi blomke van Romke. Nee, dat zit je net. Blomke van Romke, dat is er net meer, denk ik. Oeh. Ja, wat is blomke van Romke dit? Dit is blomke van Romke. Is dit Romke? Ja? Had je een blomke van Romke? Blomke voor de vriendin, nou. Oh, ik denk blomke van Romke. Maar ik ben liever niet in beeld. Oké, nee best, dan kun je even verder. Maar dit is blomke van Romke. Daarom zei je misschien wel van Romke. Is dit Romke? Wie net? Oh. Romke. Nou, weer even verder. Romke. Romke, jongen. Romke. Ja. Ja, weer een beetje staat eromheen. Dan zal ik wel even via de Groene Weg, denk ik dat. Oh. Verlanst ik nog wel eens naar de jeugd zo zwaar, piekt hier het Eduard. Ja, dat is hartstikke leuk in de jeugd. Zoals vroeger even Waarden in Waardpiek, hè. Dat kan ik vroeger wel. Dat is hartstikke gezellig altijd. Voor de bier altijd. Mooie feestjes. Je had heel leuke feestjes daar. We betalen een tientje of zo en dan kon het gewoon onbeperkt drinken. Dat vind ik geweldige feestjes. Met thema's, beachparties. Heel goed, denk ik. Oeh, jongen. Dat hier net vol het scheelt. Dan gaan we er nog heen. DCC. Het opvolger van BCC. Nou, we eerst CCC hadden ze nog gewoon en nu is het DCC. Hoi. Maling Dijkstra. De DCC. Dat soort budgetten. Autorijschool DCC. Wat soort versnien? Wat denk je toe? Autorijschool DCC. Wat is er mij? Dirk Cornelis Kooistra. Mijn C. Kooistra is mijn K. Ja, daarom dat dacht ik al, dat klopt net. Knossen. Knost? Ja. Knossen. Dirk Cornelis Knossen. Ja, precies. Ja, dat denk ik. Ja. Dirk Cornelis Knossen. Denk ik, ja. ACAB? Wat is dat? Alle camera's aan boord. ACAB, alle camera's aan boord. De akkwaring hier in de stad, hè? Eduard, jongen, wat wilst u al? Ja, joh, ik had 2 bier aan, hè? Nog iets heel mis, joh. Maar dan weet ik juist leuk. Ja, dat is leuk, hè? Dan moeten we nog meer gaan. Dan mag je via de Ewal. Misschien. Dan kunnen we hier even tussen Troje. Dan kunnen we bij de Grote Kerkdal. Echt een leuk stretchje. De Ewal. Dan mag je via de hier even dal. Hier een hoerstekker. Ja? Ja. Even shit. Zit we hier op het hut erin? Dan mag we achterom, joh. Dat is hetzelfde, ik weet, joh. Diezelfde vrouw die niet kwekt heeft, de gewoon. Dan zit ik ook weer in de snackbar, del. Ah, ik ga er net achterom, hè. Is er een exact hut machine? Is het echt hut? Let's go! Nou, maak er achterom. Oh. Wat zit er nou dan? Die zul je van het zin houden, waarom komen? Er zit een DPD-bus achterom, wat is dit?
gebeurt hier al, ja. Hallo meneer. Maak je wat vreetje? Die meid zit in een video. En ik vreeg me af, wat voor groente ga je hier? Nou, ik heb dus geen idee wat het is. Volgens mij is het een pastinaak. Oh, pastinaak? Ja. En wat kerst er met meidje? Geen idee. Geen flauw idee. Maar hoe kom je eraan dan? Van de markt. Je dacht gewoon van, hé, dit ziet er mooi uit, dit wil ik. Ja, ik vind dat leuk aan de markt. Gewoon een beetje wat groente in mijn tas stoppen en dan later in de week kijken wat doe ik er dan mee. Heb je dan zo de hele tas vol met allemaal gekke groentes? Ja, een beetje. Wat heb je nog meer dan? Het valt op zich best mee. Ik heb nu champignons, wat pepers, spruitjes. Dat heb ik wel begrepen, dat je op de markt kunt best de champignons halen. Ja, volgens mij ook. Ik ben er altijd wel tevreden mee. Ja, dat is een goede champignon. Ja, ik haal niet zo vaak champignons, maar... Ja, ik wel. Hey, en ik heb het idee dat jullie studenten zijn. Komt dat door mijn trui? Ja. Ben jij ook student? Ik ben gisteren afgestudeerd. Gisteren afgestudeerd. Jeetje, welke opleiding dan? Docent theater. Oh, wat leuk zeg. En dan ga je nu aan het werk, hoe moet ik het zien? Ja, zeker. Ik ben als ZZP'er ga ik aan de slag. Hoe is dat nog te doen? Want je hebt tegenwoordig met al die wetten en regels, weet ik veel. Ik vind het wel een beetje spannend, maar tot dusver gaat het goed. Dus we gaan ervan uit dat dat zo blijft. Nou, wat leuk zeg, gefeliciteerd. Dankjewel. Want ik zou net vragen, ik denk, wat doet een student nou in het weekend? Gaat hij weer terug naar zijn ouders of gewoon hier in Leeuwarden hier gezellig maken? Ja, mij niet bellen, ik ben geen student. Nee. Goeie inderdaad. Ja. Jij wel, toch? Nog wel, ja. Oh, ja. Nou, wat ga jij doen dan? Ja, dat is een goede vraag. Er staat nog niet echt iets op de planning. Dus dit weekend niet? Nee. Ik zie wel, ja. Een feest? Ja, misschien. Wie zal het zeggen? Nou, prima. Veel succes met de pastinaak in ieder geval. Dankjewel. Nee, dankjewel hè. Hey, dank je. Hoi. De Frieske Vlogger. Ik heb een YouTube kanaal. De Frieske Vlogger heet dat. Ja. Dus, ja? Oh, top. Wie weet zien we ons nog terug. Ja, is goed. Nou, tot ziens hè. Hoi. Fijne dag. Even denken, ja, dan hebben we hier Del. Ja, hier is het Del. Wat leuk. Wat is er, Max? Max Lakert heel bot. Toen best die vrouw achterna draaft. Ja, ik had er even in hellen. En toen? Ben ik een blokje ombest. Maar haar? Nee, dat net. Oh, ik ben niet zelfs. Ik ben zelfs een blokje ombest, oké. Ja, we zien een gebouw in je skate. Net ongelooflijk zo is. Kees het van wandelen. Zo, hè? Maar er is een reden voor, hè? Wat dan? Zie ik eens ik tussen hè? Ja, zo. Niet dat het ken qua 4G, maar zie ik eens ik wel tussen hè? Ja. Een beetje een... Ga naar de Vossenparkwijk, naar de Prinsentuin en dan door naar de Vossenparkwijk. Ja, die Vossenparkwijk vind ik hartstikke leuk, maar dit ben we nog even net. Weet je, waar komen we hier? Oh ja, kom je achter de grote kerk. Zie je de grote kerk? Oh ja, de kosterij. Ja. Ik was livestreamen hier ergens. Ja, de broer van Bram Krikke. Ja, daar ligt het woord op, hè? Hé, waar ben we hier? Even denken, hè? Ja, hier is een... Maar we hier onder trot, denk ik. Ik ken dat maar heel snel rennen, denk ik. Ja. Voor de 4G, om de 4G weer binnen te gaan. Nou, was het heel rennen. Zo. Draven, 4G. Hier gaat er op zitten. Nou ja, zus. De vergeten groente, joh. Pastinaak, ja. Zo, we hebben hier achter de grote kerk. Deze is een café, hè, daar verderop. Goh, je bent nog geen kroegentocht doen, jongen. Dat is ook wel lachen, hè? Een kroegentocht door het oud. Was wel leuk, Eduard. Ja, telefoon zeker. Ben je thuis? Ben je veilig thuis gaan, jongen? De verloren zoon. Even zien, achter de grote kerk. Ja? Ging het goed? Gaan we nog wat kijken zo net? Ja, jong. Nou, mooi zo. En dan heb je weer de bocht dan weer. Ja, je zit echt in een historisch stukje oud hier, hè? Zo, dat echt hoezen uit... Hier zit... Oh, bliksem, ja. Avondgebed. Zullen we kijken? Avondgebed. Is dat Joert? Nee, had al best het avondgebed, jongens. Thema is loslaten. Dan maar loslaten dan dat we dat mist hebben. Hey? Waarom stuurt je op elke bouw iets? Omdat ik al je ding ben. Je zit bijvoorbeeld echt de... Hoe heet dat ook weer? De vrijmetselarij. Zo direct. De loge. De loge van de vrijmetselarij. Die zit daar. Zo, loge de Friese Trouw. Zo, dat is de vrijmetselarij. Daar ben ik ook in Westen. Nou, dat is wel interessant.
Dat is een heel geheimzinnig broederschap. De Loge. Zie je? Loge de Friese Trouw. Oké. Mooi. En hier zit ik eens een café. Een cafeetje. Goeiedag mevrouw. Dag. Oh ja, café U's Mem. Maar die had zat net hier. Waarvoor? Sylvia Sneupwinkel. Kleding van Breed en Nieuw. Zie een mooi pak voor die Max. Zie je bij dat whiskypak? Dat whiskypak. Jack Daniels whisky. Geweldig. Nee, scoor misschien. Hey, die fiets weer insteken, toch? Je kunt 20 per fiets krijgen. En 100 per scoor. Wat voor maat hast? 44. Nou, dit is size 40, maar ik oppassen hoor. Die Stefan Janoskis. Daar voel ik gewoon van die Nike's winkel, ja. Kat, een Chinese kat. Een Chinese kat weer. Oh, zo'n ding, ja. Klompen. Nou, die willen wel iets verdienen, die klompen, die reden klompen. Ja. Biertje in de plankier. Weet ik weer de plankier. Bij de put. Ja, dat is hier bij de put. Hier bij de put. Dit is de put, hè. Mooie Mercedes daar is op in de post. Maar ja, die green ding, hè, die A-klasse. Ja, een green A-klasse zit er, hè. Hallo mevrouw. Mag ik jou wat vragen? Nee, hè? Heel net. Oké. Dan vraag ik jou niks. Zo tegen, dan komt wat Fiesta om de hoeken. Fiesto? Ja, Fiesto. Een vaart. Nou, dan geven we de hel en dan. Dan even de Ewal. De Ewal. Ik wil even bij de strohoed zien, want ik kom benieuwd dat het nog hier is. Zo'n Tomjerk met wijzer? Weet ik niet. Tom hier toch wel in de buurt. Hè? Dit is de put, denk ik. Bij... De put is dan wel... Nou ja, dit is de put. Je bij de put. Ja, wat je bij de put. En wat hadden die? Nou, dat is gewoon een stukje. Dit is een put. Zo, dat is een waterput best, hoor, denk ik. Die zijn nog net meer, maar dit is een putbest. Dus bij de put, je zit vroeger waterhellen aan. Ik zou mooi gebouwd, dat is die keer te keer. Ik wil dolgraag keepje, maar ja. Maar per knaken ga ik, hè? Zo, maar is een mooi gebouw. Dat is prachtig, toch? Ik vind het mooiste binnenstad, ja, van jou dus. Dat is echt mooi, Leeuwarden, die smalle straat. Ja, dat is echt prachtig, hè? Ja, bij de put weer dat ik een muziekzaak van bij de McDonald's, dat klopt. Daar had ik ook zo wel cd's gekocht, ja. Dat klopt helemaal. We gaan nog even naar de Ewal. Heel mooi strit neer, jongens. Ja, ik vind het echt... jeetje, ik vind het echt heel mooi dit. Prachtig. Dank voor de trip down memory lane. Blijf een mooi stukje bij de put. Ja, ik vind het echt prachtig mooi, hè, dit stukje. Dus een grote fan telefoon die zit aan de koffie. Nou, lekker. Die was zo'n beer gewoon, jongens. Visual art. Verkoop van mijn eigen houtschool en pasteltekeningen van de Visual Art Anja Noordmans Fantasy Face. En zeg. Leuk man. Zullen een Jarraveen fan werden? Nou, dat denk ik net toch? Die blauw? Nee. Goeie. Hoi. Goeiedag mevrouw, mag ik u wat vragen? Mag ik u wat vragen mevrouw? Ja hoor. Wat voor sjaal heeft u op? Ja, dit is niet wat u denkt. Nee, inderdaad. Iemand dacht al inderdaad van, hé, dit zal toch niet een Heerenveen-sjaal zijn? Het is een ander merkje hoor, geen zorgen. Oh, wat is het dan voor een merk? Nieuw Amsterdam heet dat. Oh, dat ken ik nog niet. Nee, maar het is geen die andere club die u denkt. Hoor je dat vaak dan? Ja. Dat is wel een reden waarom ik denk ik even nieuw moet gaan halen. Oh ja. Mensen worden ook boos? Nou, net niet boos, maar ik word er zelf een beetje boos van. Oh, word je zelf boos? Want nou, ben je echt een Cambuur-fan of zo? Ja, dus toen ik hem kocht had ik hier niet bij stilgestaan. Nee, dat had toen nog niet door? Nee. Dacht je van, je dacht van, dit kan geen kwaad? Nee. En toen zei iedereen dat, dus toen dacht ik, shit. Ja. Dus ja, inderdaad, ja. Nu loop ik hier mee. Ja, nou, ik denk het is geen Heerenveen-sjaal, maar... Ja, als je goed kijkt, dan zie je dat het rood mist. Of mist. Inderdaad, ja. Maar het ziet er wel goed uit. Als een lekker warme sjaal. Het is een prima sjaaltje, ja hoor. Ja. En wat ga je het weekend doen? Weinig. Morgen even voetballen. En, voetbal je zelf ook nog? Ja, blauw-wit. Blauw-wit vandaar natuurlijk, Vandaar. Dat is denk ik onderliggend, hè. Ja. Maar ja, dat is eigenlijk een beetje het enige. Oh ja. Niet meer op stap of zo? Even niet. Even niet? Dry January of zo? Nou, dat niet. Maar wel even pas op de plaats. Oh ja. Even rustig aan een drukke feestmaand. Ja, precies. Helaas hebben wij vandaag een nieuwjaarsborrel, dus ik kan er helaas niet onderuit. Nee, dan moet je weer, hè? Ja, dan moet ik weer. Ja, het is wel... Helaas. Dat zijn bijna verplichtingen, hè, dat je gewoon moet.
Ja, nou ja, je kan natuurlijk ook een colaatje nemen. Hè. Ja, dat heb je wel een punt inderdaad, ja. Ja. Kom wel uit je met een beetje Berenburg. Een heel klein beetje. Eentje ook maar, hè? Ja. Nee, dat zal wel lastig worden, denk ik, vandaag. Ja, en waarvoor is het We eigenlijk? hebben een YouTube-kanaal, De Frieske Vlogger. Ken je dat? Nee. Oh, nou, dat moet je opzoeken. We maken video's hier in de stad. We praten met mensen. Oh ja, een visitekaartje. Ja, verdorie. Ja, wat zijn ze? Ja, wat verdikke me. Ik vergeet dat telkens. Maar daar sta ik dan bij deze op. Ja, even kijken hoor. We zijn nu live op YouTube. Huh? Live. Ja. Is het alleen maar live? Nee hoor, nee. We nemen ook wel dingen op hoor. Ja, we hakken. Ja, kijk. Kijk eens aan. Ja. Oh, meneer van Thuisbezorgd. Maar goeie, ik ben Ja. leuk. Ik zal eens even een kijkje nemen. Ja. Oh, bedankt. En succes met de sjaal. Ja, ook bedankt. Ja, Fijne is dag. goed. Ja, hetzelfde hè. Hoi. Ik zit lekker aan de koffie. Je draait om. Hé? Hè? Ben je net met de auto naar kantoor wel, hoor? Nee, joh. Ik ben sowieso nooit in een auto, want ik ga net een auto. Ik ga net een auto. Goeiedag, mevrouw. Hoi. Topstream. Het printer zei een topstream. Het is bijna weer kerst. Ja, zei ze. Hallo, mevrouw. Hoi. Sorry. Fabian, je know me. Ken het streamen, joh. Ken het meer. Max, het maar staat doen hebben, hè? Alweer. Dan is graag in de goord. Mijn Tom. Mijn Tom, ja, mijn Tom. Dat soort de SSC's. Samen met Tom even eens in voor een bolletje wit en een bolletje bruin. Nou. Kennen we ons Dan weet ik niet wat er met me gebeurt dat ik dat neem. Ik kom nooit weg hoor, man. Net man. 24 uur met Tom. Nou, zo. Ja, dat denk ik wel. Ja, dat is een goeie nieuws. 24 uur met Tom. Dat vind ik wel een goeie nieuws. Dat is wel een goeie nieuws. 24 uur met bepaalde mensen hier in Ljouwt. Alleen ingang op kamers. Vroeger hier weer eens kantoor op de Ewal. Is het anker hier natuurlijk in het hotel. Ik denk even hoe het eerste hotel zoekt, denken van Ljouwt. Maar wat kost dit een Einzelzimmer? Van een jen 40 euro kun je. Was ik nog een slaapzaal, dat is dan een hostel, dat is 32 euro. Nou, dat valt zo, dat jen 40 euro voor een nacht in slaap alleen nog. Valt meer, hè? Dat valt net uit, toch? Dus dit, en voor 20 euro kost dus als je van nog heel naar raar bent, jongens, van de kriesborrel, ik heb altijd nog hier voor 20 euro en nacht sliepen. Ik sliep sowieso in jou. Doe sliep sowieso in jou, oké. Ik ben sowieso raar. Je bent nou raar. Ja, nee. Oké. Ik ben heel raar. De barbier. Altijd nog. Had ik naar hier, de barbier? Direct results. Wat? De VIP-fiets. De zipfiets? Nee, VIP. Oh, VIP. VIP. De VIP-fiets, hè, is nog steeds echt nice gekoord. Dat is wel grappig. Dit is een swap en dat is de VIP-fiets. Dat is een beetje hetzelfde idee. Alleen de VIP-fiets had een rode voorvork en de swapfiets had een blauwe voorbouw. En die had een limiet. Een limiet? Ja, just het. Limit. Limit, oh, dat is een limit. Max 15 kilo. Max 15 kilo. Ja, dat is vast vaker natuurlijk. Flauw zit een strohoed in, maar ik denk, ja, hij is wel hier zo te zien. Onlangs is de eigenaar van de strohoed, Danny, die is overleden. En die hier het café hier. Toen dacht ik al van, goh, zou er nog iepen wezen. Maar staat er zien ieder iepen dus, hè, de strohoed. Is dit net een hartstikke populair cafeetje of zo? Wat is het? Kroeg? Nou, dit wie al, ja, zeker, ik denk het wel. Maar staat er zien is nog hier, misschien, maar ik weet niet dat ik hem... oh ja, dat is hoe Ik het zit er al hier in. Goeie. Hoi, je bent iepen? Ja, wij zijn iepen. Oh, nou mooi. Zo, we zien het, wat zei ik al. Je voelde toen trouwens destijds, je had misschien die video wel zien van die Huddeskier. Die laaieren die computer. Ja, zoals ik nog net zei, als de Jos dan denkt van, nou, hoe kan je nou een computer lezen, hè? Maar die is een vieze bende, hier. Huh? Blikje weg. Gadver, wat is dit vies, hè? Ah, jassen, maar ik weet niet die is hier, man. Bah. Ja, wat een rommel, hier. Nou, ik roep niks, want ik ben verkouden. Dat scheelt. Nee, misschien, oh ja. Zo je nog steeds bezig mee? Ja, dat is heel wel. Dit weer ooit, hè? Zou je wat oors komen, maar nog steeds. Ja, weet ik niet of ik ooit anti-kraak, maar. Ah, goeie. Is het nog steeds anti-kraak of is het nou gewoon een appartement? Je bent al je jeugd voor, wat is dat?
Oh, ja, oh, begeleiding. Ja, begeleid wonen is dit. Ja, dit is begeleid wonen ook. Dat is het. En wat is ik gebeurd nou? Maar zo, een dikke bouwplaats. Ja, hetzelfde, fijn weekend. Oh ja, ik heb zo wel even rond. Ja. Oh, shit. Oh, je bent ook een bouwmachine, joh. Een rotte kies. Ja, is druk gooien, de kies. Even zien of de reacties aan, joh. Zullen we reageren op de reacties. Topstream zit in als laatste reacties. Oh, dat maakt me weer fresh, joh. Dat is natuurlijk geweldig. Ik zie wel meer. Dit is wat roer. Wat zei je toen? Live in the ghetto, jong. Dat is de ghetto. Werkte diezelfde Danny ook in de autoshop Wassenaar lang geleden? Ja, dat klopt inderdaad. Gabber 1986. Hier eerst autoshop Wassenaar. Ja, klopt. Ja. Hè? Ja, ik ben met je. €2. Een drupje Berenburg voor een €2. Maar een drupje Berenburg, nou maar eens. Een drupje Berenburg gaat dus. Lekker. Doe gaat echt zo'n Berenburgje. Ik zit nog ja, een drupje Berenburg. Straks liggen ze in de gracht. Nou, ik kan een Berenburg in het zijn. Nou, ik ben er klaar mee. Ben ik klaar mee? Ja, ik ben er klaar mee, hè? Nee, we gaan nou even een drupje Berenburg nemen. We gaan een Berenburg in het zijn. Dat wordt een shotje, heren, zei Jolan. Had je voor de sfeer, hier linksaf. Had je deze kant op. Ik kan dan weer het oranje bierhuis daarin. Superchat van een bolletje wit, bolletje bruin. Wat? Nee. Nee, jong. Gewoon op, jong. Nee, dat is echt niet goed. Net best met die man. Hier op Bart zei het. Allemaal lieve mensen die je tegenkomt. Hopelijk zo dadelijk eens een chagrijn. Oh, dat is zo mooi. Een echte chagrijn. Een typisch gevalletje chagrijn. Maar dan mag ik wel echt uitnoeien om chagrijn te wezen natuurlijk. Hè. Dan mag ik een beetje uitlokken. Uitlokken, dat is misschien niet heel juiste word, maar... Dan moet hij ook echt op ingingen. Als je vaak mensen die chagrijnig bent, die ging gewoon fort. Die denkt van ja, ik ging erin. Doei. Maar de superchats. Oh, zei ja, tuurlijk Laura. Nee, dat snap je wel. Tuurlijk, ja. Tuurlijk. Doe juist de meeste. De horen mensen, ja, als net een superchat, doe juist de meeste. Daarom. We kregen een Berenburgje. Hoi. Vind je dat een beetje? Wat even een shout-out dan. Een shout-out naar Laura V. Niet. Voor u is dit mogelijk makkelijk. Ja, correct. Hé? Nou, zullen Tom hier niks zitten? Tom die zit hier bij de fontein, daar zit het vorige keer. Ja. Ja. Klopt. Ja, toen hier die man. Hoi. Kun je misschien hier ja, vorige week nog zitten? Ja, ja, maar gaat er wel iepen? Nou ja, het moet door iepen. Zie je in die zin wel iepen, maar de fase dat ik iepen is om een drankje te krijgen. Nou, de krukken ging hier alleen nog op. Wie vreest die chat op? Ja. Berenburg wie vanwege het importeer, oer de borrel. Ja, zeker. Ik kan alleen door de markt in, maar ik wil een borreltje hebben, ja. Gewoon een Berenburgje of zo. Ja. Hé? Dat nou zo lastig? Ah, goed, hè? Kan ik een Berenburg bij jou krijgen of niet? Dan hebben we maar €4. Jouw roeren? Oh, dan moeten we nog 4 minuten wachten. Nee, dan moeten we eens wezen. Hier had ik wel een Berenburgje. Hier, bij de Walrus, toch? In verband met tocht. Welke tocht? De Elfstedentocht? Ik zou graag andere in verband met tocht. Welke tocht? Elfstedentocht. De Elfstedentocht, meer. Heb je het? Was dat achter dat ding trouwens? Was dat zo'n extra... Wat was dat? Extra greep of zo? Weet die van Max? Oh, zo. Ja. Ik denk al. Nee, ik zit in de scène die greep die er achterop had. Deze van wie? Ja, die is van die. Ik denk al. Hè? Ik herken het net. Ik heb hier misschien een Berenburg, ja. Ik denk al hier, maar nee. Er zit wel in. Ja, er zit... Zit in. Als er nou een twee Berenburg besteld, dan wacht ze weer wel even. Oh, net. Wat is Ik stuur je wel een tikkie. Ja, natuurlijk stuur je me een tikkie. Die sturen we naar Laura. Nee, die stuurt een superchat. Nee, dat komt wel goed. Als er even twee Berenburg besteld, dan kan je weer gewoon zitten. Dan kan het wel net. Kan je hier goed zitten? Ja. Ja, ik wil wel in binnen zitten met die camera. De heaters staan net om. Nee, nou ja, daar houdt die Berenburg voor, toch? Maar de Berenburg, daar heb ik geen heaters voor nodig. Wie neemt Berenburg? Ja, we kregen. Ja, we eerlijk verzinnen. Hier lekker zitten hier. Ik ben wel heel veel boeten, dus dan weer nog, ja, toch? Ja. Jeetje man. Hè? Oh. Jo, maar dan moet we zitten hier, toch? Hè? De afhaalwalrus, ja.
Ja, hij is wel lekker een borreltje. Ja, natuurlijk. Wat een borreltje. Zit een repelsteeltje nog. Ja, die zit aan de andere kant. Nog achter Bram zit een repelsteeltje, ja. Niet even op de markt vandaag. Tikkie. Een tikkie, ja. Klein tikkie, joh. Ik net zo gek natuurlijk. Dus even zien, wat hebben we hier op de wal? Even zien. Zitten heel menukaarten en troon in meer. Tosties. Posties. Leuk dat je bent. Lunch specials. Wat is dit? Huh? Boevenbrood. €0. Gin en tonic, mocktails, cocktails. Atje voor de sfeer. Ja, we gaan ook atje voor de sfeer. Maar bieren, ik word net sterker geworden. Kaartwijnen, huiswijnen. Kaartwijnen. Ik zou niet zo sterke drankje. Ja, even het plantje erbij. Ja, hier Sorry jongens, ik ben een beetje verkouden. Dus ik ken af en toe een beetje rare geloeren beetje. Nou ja, dat is wel ja. Hè. Wat meewaak. Oh, bliksem jongen. Het inhouden op een stagevergoeding. Het inhouden op een stagevergoeding, zei hij. Ja. Nou, ik zei, jij daar ook een fotograaf zag van, wie ken wel bij de stagiair. Dus ik kom elke keer dat ze bij koffie, dan rek ik me €1. Elke keer dat zo'n stukje bal in €1. Ja. Alles verhel je. Dan kunnen we zeggen van, ja, je kreeg misschien je stagevergoeding. Ja. Oh, patiënt. Zo? Ja, dat kan. Ik denk, nou ja, dat is hier is niet doen, maar we gaan weer een voor de warmte, toch? Ja, lekker toch? Zo? Ik bedoel dat... Wat zei het? Dat maakt je wel lekker warm natuurlijk, hè? Ik bedoel, een beetje erin. Ja, wis. Oh, lekker man. Nou, best een topper. Nee, super, hè, dankjewel. Ja, dankjewel, hè. En een borrelplankje erbij, zei er. Nou ja, dat... Die maakt de vriendin al, toch? Die maakt het mijn vriendin, ja. Mijn vriendin die komt dan met een borrelplank. Nou, je net, maar op het kantoor, hè. Nou, jongens, hé. Hadje voor de sfeer, Hagert. Hadje voor de sfeer? Oh, nee. Ik hoor een nippen? Wat was het, nippen? Die Nokia krijgt een melding. Oh. Ja, lekker. Oh, dit is puur. Ik heb laatst een Berenburg Cola op. Wat zei je toen? Ik dacht Berenburg Cola. Nee, natuurlijk, pure Berenburg. Pure Berenburg. Nou, best. Wees toen een Mongool? Nee, ik ben Bram. Nee, ik ben Bram. Nee, dat was weer erop bergen. Oh. Lekker Berenburgje erbij, heel jongen. Ik vind je gewoon rustig op het terras, hoor net. Rustig op het terras. Berenburg Cola krijgt toch in een gruk glas. Maar hier en alles en cola erbij, dat kent toch net in zo'n glas. Ja, maar Bram die toch dat ze niet correct dat opheien soort. Dus die wie wat verbaasd toen je een heel iets glas kon kopen. Ja. Nou, een lekker shotje. Dus dat denk ik, hè. Ik probeer gewoon Brams in... Nou, zullen we niet graag de hoed tikken? Nou ja, ken ik wel. Krijgt een beetje warm. Een beetje warm? Lekker warm, ja, nou best. Ja. Proost. Nou, proost, hè. Proost, jongens. Hey. Op een leuke naïersborrel. Ja, op een leuke naïersborrel, een mooi stream, hè. Op het eind van januari. Ja, jongens, op het eind van januari. Draait januari zo voorbij. Hey. Ja. Ja, lekker. Een band van YouTube. Wat een band, ja, drankenbroek, excessief drankenbroek op... Nou, excessief is het nog net, toch? Nee, voor mij valt het mee. Nee, dat heeft niks met excessief te maken. Doe eens een shotje met deze twee vrouwen, man. Dat mag zijn weer op, dat mag er ook bij zijn. Je doet wel naar mij erachteraan, dan zie je het heel je maar. Ja. Nou, nog hier? Nog hier voor de sfeer? De sfeer zit er al aardig in van binnen. Voor de sfeer hoeft het al niet meer te doen. Ik kan wat oorzaam misschien, maar... Wat is dit, joh? Wat is dit? Anders de beren weer opsnuiven. Even een borrelplankje erbij, denk ik. We kunnen ook wel een drankje hebben misschien, maar dat vind ik op zich wel een goed idee. Maar... Ja, ik vind het wel een goed idee. Ja, wat voor drankje we dan gaan dan? Wat kunnen we gaan? Tequila. Nee. Atjes ook gewoon een biertje, hè? Nou, biertje vind ik beter dan shotje eigenlijk, ja. Ik ben meer van het bier dan van de sterke drank. Doe dan een biertje. Nou, ik heb wel een Mag ik biertje, nou bier op heljen? Ja, doe maar. Ik doe nog wel een keer. Oh. Ja? Oh, dan ben je lekker bezig. Die zit er lekker in. Ja. Die Nokia in de melding, aan de data. Data voorbij. Ja, 2 eenheden op een dij. Nou, dat zit wel flink op in natuurlijk. 1 eenheden. Hoi. Mag iets harder. Wat de?
Het volume wat harder? Maar dat kan het, want die zit hier al sinds de minute 3 Nee hoor. Ja, maar dat komt waarschijnlijk omdat ik heel veel bij wij praten. Dan heb je de microfoon net te stingen. Als je ook no sap praat, dan is er niks van de hand. Dan is het gewoon prima. Hè? Dus, kom maar terug met het superchat art. Ja, vind ik ook inderdaad. Je weet je net arten voordat er een superchat komt. Dan wil ik nog een keer wat arten, maar super voor een superchat. Dat is ik niet best eigenlijk, maar goed. Een superchat. Een superchat. Superchat. Als je nog langer nou zit dan in die orenkroeg, ik hier op voor jou horen. Nou, hoor, heb ik een nieuwjaarsborrel, hè? Dus er wordt een les, dan zitten we zelf wat in de voeten zitten. Ja. Nou, dan beginnen we gewoon... Hier gewoon een eigen reset met de boel. Dan beginnen we zonder dus. Een reset. Ja, hard reset. Dan druk ik op een knop. En dan doen we reset. Nee joh. Straks een banner op YouTube voor overmatig algebruik in de stream. Ken dat überhaupt? Dat heb je dingen, joh. Kom we terug met de superchat art. Ja, de superchat art. Lekker hakbaltje. Zo, even een vuurwijder. Ik zei het nog, een drupje. Hoeveel zit er nog een beetje te zien? Of hoeveel mensen? wie weet nog kwijt nog de alcoholgebruik? Ja, we gaan nog... Misschien jagen we daar met de meeste gefot. Kijkers. Misschien jagen we de meeste gefot met alle alcohol. 88 kijkers. Ja. Superchat ad. Dat is een banner op YouTube voor overmatig alcoholgebruik. Nou, Valt een beetje mijn ik ga geen banner op YouTube. Ik ga ze gewoon tussen. Ja. Sorry. Haha. Oh jee. Daar gaan we Nee. nu. Die vrouw is een toerist, zou ik denken. Ja? Ja, die had wat. Die had de jas, de tas ook op de buk. Hè. Die benauwd wat snel met. Oh nee, dat wordt op een echt. Dat is wel echt iets voor jou. Ja, die auto is wel heerlijk. Lekker. Oh, heerlijk. Oh, lekker. Die vriendin komt ter Wispel, toch? Ja, klopt. Ja, die komt aan, dik. Maar koers Jalke hoor? Jawel. Ja, maar toen was ze nog best wel jong, zie ik nog net heel hard. Dus ik ben zelf ook net heel hard. Dus ik kan dit toen net zeg maar. Hoe lang is Jalke nou? Ja, die is al mooi skof verstoord voor me. Wat zei je toen? Het komt erom. Het komt erom? Het komt erom. Heb je een liedje besteld? Du hast geen liedje besteld? Nee. Een hele liter? Nee, een middel. Middel? Is dat dan een 374 milliliter of zo? Of, Geen idee, joh. Ja, of 0,4. Een superchat kreeg nog van Gaber 986. Shotje Jägermeister voor Eduard, 1250. 1250, nou ja. Kan het in mij betalen, überhaupt? Wie wil gewoon betalen om smoor te worden? Ja. We worden dronken voor het. Schatje Jägermeister voor Eduard. We worden dronken voor het. Ja. Wel logisch. Schatje Jägermeister ophalen. Ja. Eerst een biertje. In de superchat zei ik een drupje, dus daar die lietse glaasjes. Ja, nee, daarom. Kent u de superchat section hierin? Ja, ik ken ze, hè? Het zit erbij. Superchat. Oh ja. Ach, wat Ja, ik heb wel een programma ga ik hier op mijn telefoon, hè? Het is alleen wat lieds, hè? Ik ben even chef van hoe kan ik het nou even... Want je moet eigenlijk een beetje aanpassen, maar dat doet er net, hè? Het is wat een rigide systeem. Nou, shit, ik ken op mijn telefoon, ken ik... Hell yeah, Gabbers. Je Gabber er gewoon lekker bij, jongens. Nou, kom maar terug met die Jägermeister. Lekker. Oh ja, nou, ik ken je en ik sta inzoomen. Shit, dan wordt de letters vergrut in plaats van sa. Ik moet de letters guttermaatje moet zeggen. Nou ja, dan kan je er wel wat bij de lezen misschien. Nou jongens, dit is even iets technisch. Ik moet de letters guttermaatje denk ik. 15 euro. Oh ja. Best. Ja. Nou ja, dan maar compenseren deze stream die kost. Hoeveel zit er nog in de microfoon? Dat is een goede vraag trouwens. Vorige keer weer ik was. Nee, is het nou goed, hè? Maar vorige keer weer de kouder, hè? Het is nog best wel warm maken. Ik ga net koude hand. Wat is het? Vorige keer geen koude hand, maar dat valt nou bij mij. Nou, ik ga een moffen noemen, dus ja, dan de tommoffen. Betonmoffen. Ik ga betonmoffen. Het is weer niet warm, hè? Het is betonmoffen. Waar is Tom, joh? Ja. Wat is er nou dan? Shit in de stream. In het Fletcher Hotel. Ja, dat zou het zijn. Ja. Ben je maar naar Brown worden zeker, of niet? Ja, ik denk het wel. Nou, hij had hartstikke drok. Het is smoordrok. Ik vind hem net zo'n dronk. Smoordrok. Ja. Het is smorende drok, ja. Hé, daar rent iemand mij... Ja, zo. Blauw hier, ja, dat ga je mak hem net heen. Mak hem erin, meestal blauw hier. Dat doen ze het net hoor. Ja, het is net het seizoen, hè? Het is niet het seizoen. Oh, ja, lekker. Oh, dit is weer een middel of zo weer hier. Middelgrut. Wat is middelgrut dan? Dat is hoe ben die? 35 cel. 5. De Johannes, want onze baas
heet Johannes en die wilde graag deze maat. Oh, oké, Johannes wil graag deze maat hebben. Hier is de bier. Dus als we hier een Johannes bestellen, dan weten ze wat we bedoelen. Ja, overdag mij wel. Maar nou kregen we, ja, dikke sjouw naar Johannes, maar nou kregen we dus een filtje van Sjoef eronder. Ja, dan kreeg ik alweer toos, dan had ik wel zin in een Sjoef natuurlijk. Wat zei je? Mag je bij Hertog Jan even bellen? Oh, dan had ik geen Sjoef meer? Nee, geen Hertog Jan viltjes. En had ik al een Jägermeister? Jawel, maar geen viltjes van Jägermeister. Nee, maar een Jägermeister. Een shot. Een shot, nee, gewoon een shot, maar gewoon een Jägermeister. Ja? Ja? Of heb ik in gehad? Nee, ik doe eerst mezelf maar even niet in. Wat zeg je? Mijn Fries is fijn, Oh, sorry. maar niet helemaal. Dus, Doe maar een Jägermeister, dus alsjeblieft. praten, Ja, ik möchte gern einen Jägermeister. Einen oder drei? Was sollen wir machen denn? Oder einen mit 3 Strohhalmen. Einen mit 3 Strohhalmen, das. Doe maar 3. Ja, 3? Ja, 3 dann bitte. Ja. Weißt du, ja. Net alsof je op skivakantie bent, hè? Ja, genau, ja. Het viel toch een beetje op skivakantie hier, zei ze. Nou. En we zitten naar mijn Duitse kelner in hier. Nou, wat is dat? Nou. Ja, ik ben hier op wel een beetje in Zwitserland. Ik ben qua naar Zwitserland daar. Ja, dit is eerste teaser. Eerste teaser, jongens. We gaan met het hele team van de Friese vlogger en nog mensen gaan we gewoon naar Zwitserland daar. Hey. Ja. In maart gaan we naar Zwitserland en we geven een mooie video voor je meidje. Straatpraat Zwitserland. En we gaan live in Zwitserland, denk ik. Ken wel. Maar we even zien hoe het zit met 4G, want het is geen EU. Nee, dat is wel weer, hè? Maar jetzt geht los, het lied. Nou, proost, hè? Oh, ja, ik hier een slok nog. Max het al slok. Ach, jongen. Nou, dat is zo'n hier slecht, ja, iets. Slechte... Ja, slechte, S. Slechte S. Slechte S. Ja, maar ik weet wel een proost in het. Zo. Oh ja, dan mag het misschien de eigen share, want dan ga je dat weer. Dan moet het vriendje niet hier. Ja, vind je niet, tel daar op, joh. Ja. Een superchat van Redmer, Jägermeister voor de lollyfretters. Voor de lollyfretters. Dat ben je het. Bedankt voor de superchat. Ja, een soort van feestje voor het feestje. Dat had ik met Bart ook nog eerder niet. Een feestje voor het feestje. Indrinken voor de nieuwjaarsbal. Indrinken voor de nieuwjaarsbal. Oei, zeg. Dat is net best, hè. Wat een raar stage plakken dit. Ik weet net op telefoon 2024 ook een raar stagebeurs rennen, maar ik weet niet dat het doen kan. Ik ben nee. Maar het wel kleven wijzen. Ja, dat was het kennen. Een training. Wat zei je toen? Die man dondert van zijn e-bike al, denk ik. Ja, uw telefoon. Ja, een e-bike, hè. Ja. Telefoon, jongen. Daar is er ook nog een koffie, hè. Maar ik lig harder, hè. Oh. Nou, wie gaan nog in op stage die vol onder koffie zit? Hoe zei het? Jolan. Dus Jolan. Die zit ik onder koffie? Die is cafeïne verslaafd. Hoe gaat dat zijn? Nee, dat is gewoon zo. Oh, du hast het jongen, du hast een beetje jongen van, hey, die jongen die hier echt op dit werk zit, die drinkt wel heel veel koffie. Precies dat. Ja, best. Oh, ja, zo. Red me, jongens, super. Geweldig. Best te vertellen, wat vertellen? Nou, van de superchats, denk ik. Is dat Chen überhaupt? Kennen we dat Chen? Ja, kennen we dat Chen? Hoe heet dat die... Ik heb wel opgehouden, maar dat is zo'n meest gek, hè. Dan zei je van, wie hoort pas op, wat er zoveel binnen is van de superchat. Dat schijnt ook wel populair te zijn. Ja, maar dan mag ik op kantoor zitten, dan kan je net zien. Nee, misschien een Bart even zien. Ik weet niet dat Bart no shot, maar dan kan hij misschien... Ja. Ja, inderdaad, ja. Dirk, dit is nog maar het begin, hè? Ja. Wat je hem verder zien wil, dan moet je hem jongen even voor de glazen te sturen. Zo. Wat er eigenlijk gebeurd ben in dat pand. Dat is wat ik even van het superchat meestal. Jolan zei, ik hou wel van 1 of 2 bakjes koffie. Wat zei ze toen? Jolan zei, ik hou wel van 1 of 2 bakjes koffie. Ja, dan moest ik net zo cafeïne shamen, joh. Die jongen die houdt gewoon een beetje van koffie. Nou, dan moet ik wel een fot zetten dat een soort cafeïne verslaafde. Die houdt gewoon van een lekker bak koffie. Ja, maar zo wil ik. Geen zin in een bitterbal, zegt Bart. Oh, pas op als er even wat smoor is. Geen zin in een bitterbal. Ja, we hebben zin in een bitterbal, maar ja, daar hebben we geen superchat voor gekregen. Dus we kregen ook geen bitterbal. En trouwens, op het kantoor lees ik een bitterbal. Ja, klopt. Hitterbal. Hitterbal? Of zwitterbal. Zwitbal. Nee, een soort van Frieske... Zo lekker wij. Een soort Frieske snack. Binnen een bitterbal. Maar dan een bitterbal net met rundvlees, maar met stukjes Frieske droeg of jas erin. We noemen ze zwitbal. Zwitbal. Verkeerd, maar dat is wel goed, denk ik. Zwitbal, ja. Is het wel wat mooi of zo? Ja. Ik kreeg nooit zo vaak wat drank. Hè. Zo hier met alle weekenden op stap. Ik ben nog wat mooi, jongen.
Ik kom net zo vaak meer voort, hè? Nee. En de helft van die ben ik ziek. Ja, maar ik het wel hut. Goed keep dronken. Ja, daarom ja. Ik ben ook een keer dronken, jongens. Hè? Die superchat kan nieuw doen, maar voor je had nog heel wat bier aan. Ja, water. Ja, water. Ja, water. Superchat van Gabber. Shotje tequila voor Eduard. Shotje tequila. Ja. Ja. Gabber, jongen. Ik denk dat het shots 12,50 bent, hoor. Dat is heel goed keer. Ja. Dat weet ik niet, maar we aan de bom. Ja, de bom. Ja. De bom. Kan ik declareren op een zaak? Heren. Ja, lekker. Je kan, Wat zei je toen, Max? Niks. Max is... 60 graden camera live. Ja, dat kan ik ook wel een volk, hè. 236 is alles share. Dat zoek ik wel eens. Maar ja, jongen, je moet net een volle... Soms word je te snel vooruit, hè. En op een gegeven moment dan hapert het spel. Ja. Dus meestal het meeste belang, denk ik, ja. En steeds maar als kijker ben je een soort van stabiele stream. Ja. Ja, je kan wel gekkigheden betekenen van maar 360, maar dit en dat. Eerst maar eens een stabiele stream en dan voor je wat verder uitbouwen naar wat gutters. Hè? Dus ik ben dus nog net small, maar ik kan nog best wel goede dingen vertellen. Tot nou denk ik het nog aardig goed. Ja, voor mij. Dat valt me neer door. Hè? We zijn live natuurlijk op YouTube, op Twitch en op Facebook. Maar ik heb wel het idee, aangezien de reacties zeggen dat YouTube wordt de meeste interactie. Ja, zo zijn we hoe het op Twitch gaat. Wat je op Facebook had ik voor mij nog net een ding, jongen. Maar krijg je wel alles binnen? Hoe bedoel je, kreeg ik alles binnen? Nou, krijg je alles binnen qua van elk platform. Ja, je kreeg in principe van Twitch en van Facebook en van YouTube komt die alles hier binnen, de VMix Social. Ja, Twitch had 0 kijkers. Ja, Ian, maar dat ben ik zelf. Oké. Dus dat ik het best. Facebook, je weet een zien. Facebook. Nou, 3 kijkers. Oh. Jos Brinkje is een pikant met pindasaus. Oh, ja, ik was jongen die. Oh, bij mijn huis, maat. Dat wie in een snackbar. Ja. Ja, nee. Maar doe kerstreacties natuurlijk ik wel binnen. Ja, ik kreeg ze in principe wel binnen, dus ik kan het wel zien. Superchat van Richard Klomstra. Haal er maar wat lekkers van, zei er. Oh, god. Wat erg. Nou, dat gaat bijna aan de drank. Sorry. Ik krijg de eerste superchat in een livestream al, hè? Ja, hè, dat zei, ja, maar dat komt misschien dat die persoon het voor de eerste keer die je had. Oh. Die persoon kan dan een melding van, doe haast de eerste superchat die in een livestream. Ja, sa. Ja. Yes. Yes. Die komt ook, hè? De yes man. Ik vind het wel grappig aan dan begint die nieuwjaarsbal en dan kan we gewoon live naar UCN, dat wie er net binnen. Of we gewoon live bloeien. Ja, ja, ik weet, ja, jeetje man. We beginnen op 4 uur toch of zo? Ja. Zie, er komen nog wat mensen op het terras. We gaan nog wat doen hier. Ja. Zie, die wil ik op het terras zitten. Dat is lekker waarde voor. Ja. Daar is een nou, Richard, dankjewel. Oh, zo. Ja. Oh, lekker hem. Wat doet zo'n Jägermeister? Wat kost die? Goeie, maar dat weet ik niet. Zal ik het even kijken? Ja, zo maar. Kijk, alsjeblieft. Want ik zei op die kaart, die sterke drank die net op elkaar delen. Oh ja, ik ga even de snert naar de toe te brengen, anders is het koud. Ja, nee, tuurlijk. Ja, natuurlijk. Snert van voorrang. Rustig aan. Ja. Snert? Snert. Heb je snert besteld? Ik ga geen snert bestellen, maar die mevrouw die moet er een snert brengen. Met de snert. Ja, die vrouw, een snertbaar. Oh. Dus die vrouw brengt snert in. Ik heb je op Ameland gezien. Theo Molenaar, ik heb je op Ameland gezien. Dan had Max en de Bram X, jongen. Ja, dat hebben we ja. Ja, we zijn op Ameland, hè? Ja. Makkemer het de gangen maar in, zei de rapper. De Makkemer het de gangen. Ja, hier zo. De Makkemer. Dus is nog bekend als de Makkemer. Maximer. De Maximer. Ja, dat is wel grappig, want Max komt uit Makkem en ik kom uit Soesterveen. Dus we komen beide echt uit de uiterste puntjes van Friesland, wij eigenlijk. Dat is wel grappig. Ja, dat is mooi, ja. Via de foto uit Friesland kunnen we in het wenen. Ja. Ja. Ja, hè? Hoi. Hè? Lekker, Cees. Lekker in het spel. Het vrijdagmiddagbarrel. Lekker in het spel. Ja. Oh, wat is een lekker spel, hè? Ik zie wel het verschil tussen een Ian uit Surhuis de Veen en Ian uit Makkem. Wat is het verschil? Ik ben een genieter. In Soesterveen niet zo meer in Makkem daar soepen ze als kameel. Nou jongens. Wat is dit, joh? Even rustig, jongen. Wat een gezellig terras. Ik krijg bijna zomer in de bal, zegt Laura Vees. De meesten denken echt van, oh, terras waar gaan we zitten. Echt terras. Wie Ja, ken tegen ik? smol er ook natuurlijk. Eduard, misschien wel een leuk idee. In een simmer streamen. Een simmerstream? Ja.
Welkom bij de Simmerstream. Om 9 uur meer als live tot 4 of zo. Van 9 tot 4. Ja, dan pakken we de hele simmerdij mee. Die prachtig mooie simmerdij. Dan gaan we naar Staren, naar het strand. Ja. Ik wil Dat maken we strand. Ja. Dat is ook wel lekker, ja. Wel lekker, En daar kunnen we, ik ken wat mensen interviewen en zo. Zo'n GoPro kan ik live, toch? Ja, voor die van Bart had ik zijn GoPro. Ik vond het prima. Ik kan gewoon zwemmen, ik kan zwemmend live. Zwemmend live? Goh, dat is echt de meest situatie, denk ik. Ja. We pakken gewoon de boord. De boord? Nou, als een maloord? Mijn onkel had een dikke boord. Ja, als een maloord. Ja, ik kan wel een mooi stukje varen. Ja, ik ken al joh. Dat is mooi ervan. We hebben een camera, we kunnen live. We kunnen overal heen. Ja. We kunnen naar Amerika, jongen. We kunnen naar de Bahamas. Ja. Wat stil zeker? Ja. Ja. Dat is mooi ervan. De Makkemer staat naar één goeie al... Wat? Wat zit je nou? Jos Broers, die Makkemer staat naar één glaasje al op zijn kop. Lol. Eén glaasje. Makken, mooi man. Mensen willen wel makken. Huisterveen. Zo gezellig is er maar één. Ja, dat is de slogan van Zusterveen. Die had er nog nooit Prachtig. Ja, natuurlijk wel. Prachtig. Makkem. Mooi man. Is dat de slogan? Is dat de slogan van Makkem? Van je hamstik. De Makkemer staat naar één glaasje al op zijn kop. Lol. Ik is van live bij de wielerronde. Die maar aan er een verder, joh. 3-1 heden. Ja, maar had ik nog shit zie je. Oh jee, meester. Is het wel koud? Maar toch koud, ijs en ijskoud zit ooit, toch? Eerst wel live bij de wielerronde van het Veen. Ik wou alleen terug doelen tegen erin dadelijk. Dus dat is de laatste loop dat ding. Ja. Of net. Wat zult zeggen, hè? Jägermeister man? Ja, maar ik heb gewoon nippen, toch? Nippen, toch? Ja, sorry, jongen. Ik ben verkouden, jongen. Nou, proost. Ja, ik proot sowieso al niet meer. Nou, proost, hè? Op de naïersborrel. Op de naïersborrel. Ja, op de naïersborrel. Ja, ik ken dat door de hoes. Die is wel koud. Is wel koud. Ik vind het dus lekker dan de Nou, beren. flikker hem in één keer achter de roer. De Makkemer die zet de zak. Lange halen snel thuis. Nou, hoe wie dat? Wel lekker. Ja, water. Nou, oké. Ik hou maar op met de superjets nou, want dan wordt het jaar nog gewoon. Dat wordt de vierde. 3 eenheden al. Ja, de eenheden worden nou telt. Dat is hier niet de eenheden bijhouden. Dat is makkelijk. Iemand die het bijhouden gewoon van hoe vol is nog gewoon haast. Ja. Ja. Nee, ik ben alleen in het toilet, denk ik. Ja, ik eigenlijk ook. Ja, Maar ja, dat kan we net filmen, dus dan maken we hem om en om, denk ik. Ja, ja, inderdaad, maar Max kan wel zitten blijven. Die is kijk best. Ik kon naar de pisje. Sorry, dat moest ik in de microfoon, man. Irish flag shirt. Maak het meters. Makken meters. Triple M. Triple M, makken meters. Meters, joh. De Makkemer meters. Ik mag dit eens even niet live. Het is wel live bij de wielronde van het Veen. Dat is wel leuk, ja. Ik vind het wel leuk om bij evenementen live te gaan. Ja, maar dan mag wel wat investeren in betere 4G-apparatuur. Ik ken Herman ook wel in vrij. Herman die had heel veel ervaring met 4G en met internet op locatie. Want we gaan ook gewoon een hotspot op de telefoon en daarmee streamen we. Maar ja, als ze daar ergens op een drok plakkoms of tussen gebouwen, dan rint alles vast. Nou, ik weet nog van Herman, ik die van die straal die dan van die auto's stralen dan van bij de groene ster daar, want die bij Welcome to the Village die wel wifi. Straal ik maar eens bij. Dus dat is net echt zeg maar een soort van wel eigen verbinding, hè? Dat wel. Want je zit daar met alle oren op een verbinding. Ja. Wie delen nou deze verbinding eigenlijk met oren? Ja, helaas wel. Als de auto druk wordt, dan gaan oren varen. Jawel. Jos Broersma zei het kruipend naar Makkem. Zit er nog wat mensen, jongen? Een beetje drankgelach werd het nou. Zandig kijkers. Zandig mensen. Ja, nou, waar hebben we erin, joh? Wat ze hier nog voor? De van de Makkem. Werk ze nog een goed weekend? Ja, werk ze. Dit is nou mijn werk. Dit is werk, jongens. Dit is nou echt werk is super. Ja, het best. Als je het live is bij de wielerronde is het weinig gewoon. Ja, dat klopt. Ja, de wielerronde Joert is denk ik het... Wanneer heb mij omroep JPS? Hier, wat beter. Wat? Nee, maar dan ken ik even bij wc. Oh. Wie kan nog steeds wat we willen? Ja. Wie kan steeds wat we willen? Nou. Wat de wc's, hè? Ede word ik naar de wc. Ah. Dus meestal, jij hebt nog wat leuks zien. Dus, je stond betellen net. Ik hier op betellen. Ja, maar Jägermeister wil niet beteld. Nee, alleen de Jägermeister. Nee. Dan maken we die maar even. Maar ja, wie bent een stagiair, dus hij heeft nog wat leuks van u te vertellen. Wat zeg je? Haha. Jolan Pasveer. Wordt hard gewerkt. Ja, Jolan zit bij ons op kantoor. Jolan is wel het ontwerp.
Wie ben ik het ontwerp, maar op een mooie manier, denk ik. Het noemen van Oele Plop op de achtergrond. Dan is plaatje het plaatje compleet. Maak ik wie smoor, bedoelst die? Ik denk het wel. Mr. I Don't Know, weet net wat bij Ceze. Het zou een Nederlander wezen, denk ik. Maar nee. Zou me niks verbazen. Dus ja, we bellen. Hé, we gaan bellen. Ah, gezellig. Dit is uit Rotterdam. We bellen vanuit Rotterdam. Vanuit Rotterdam? Groetjes uit Frankrijk. Concreet thuis van het werk. Dus ik vind het wel aardig dan even te zien. Nou, die in Rotterdam, dat maar even wat maar regelen. Maar leuk dat mensen chef vanuit Frankrijk. We hier vorige week hier een kijker uit Australië. Dat vind ik wel leuk. Nou, dat is wel leuk dat mensen echt vanuit de hele wereld het gewoon zien kennen natuurlijk. Dus Sjen, op de camper van Makken ben ik ooit weggewaaid. Weggewaaid? Wat? Hoe krijg je dat nou van mijn kant? Oh, ik wil bellen door Liederwij. Ik wil bellen door mijn tante. Wat zei hem? Oh. Uh-oh. Hoi. Hoi. Nee, ja, ik ben nou live op YouTube, maar ja. Ja. Machtig. Oh, ja, wie had die nieuwjaarsborrel van stage. Dus ja, maar ik ben nog net precies hoe let het werd, Fianne. Maar dan ja. Ja. Eventje. Tot wordt het dat aan? Wat is je favoriete snackje? Ja, want ik ja, onze halve daar wel in contact. Ja, geen idee eigenlijk. Wat is die favoriete snackje, Eduard? Ik heb vorige week een Mexicano gewoon. Ja, maar ik denk dat een berenhap. Ja, berenhap. Ja, berenhap. Ah, lekker. Beren lekker. Even. Is het in het buurthuis? Oh, ja, ja, best, is goed. Ja. Ja. Wil je mijn Jägermeister uitbetalen? Wat? Ja. Wil je mijn Jägermeister uitbetalen? Ja. Nee, hè? Nee, ik kreeg gewoon een vergoeding, hè? Dan krijg je een vergoeding, toch? Ja. Even. Nou, dan moest ik naar het toilet, dan, toch? Drinken we moest snel. Tante Liederwij heen. Door de groeten. Ja, Tante Liederwij. Ja, Tante Liederwij. Ja, Tante Liederwij, ja, uit de Westreen. Marcel, ik weet niet welke Marcel het is. Westreen Marcel? Ja, Marcel van Kam komt uit Westreen, dat weet ik wel. Ja, dat weet ik ook. De Zuisterveener heeft het bier nog niet op, nee. De Zuisterveener wordt gewoon onduid hoe je plaknamen. De Zuisterveener en de Makkema. Die kennen het soepen. Ik weet het, zien we nog geen Twiesel. Dus ben ik nou een Twieselaar of ben ik een Veenster? Een Twieselaar? Ja, een Twijzelaar. Een Twieselaar, een Twieselder. Dus de jongetje hier, een Twieselder, dronk net al te rap. Nou hoor. Ja, nou hoor. Nou, ja, alles naar de laatste dingetjes. Ik zal even naar de wc. Ja, de hoe is net naar de wc-zijs gekijkt? Ik moet ik naar de wc eigenlijk. Ja, dan geef je naar de wc dan nog. Voor de zekerheid. Ja, voor de zekerheid, ja. Ik weet niet welke zekerheid, maar... Ja, dat ken, maar het hoeft net per se, hè. Zei eigenlijk het personeel, hè. Oh ja. Ja, dat klopt. Ja. Ik ga betalen, dus ik neem ons aan. Ik ophel je dat. Ja, zo. Hè? Zullen we even verder? Maar ja, waar zijn we dan heen, hè? Waar gaan we heen dadelijk? Oh, we gaan daar gaan naar hier is borrel, dus daar moeten we daar ook op verschijnen. Hè? Zullen we eens even zien? Zo. Ja. Zo, klinkt lekker. Ja, sorry. Over 10 minuten begint een nieuwjaarsborrel. Ja, wat die kant uit, ja. En alle woorden pikken echt een mes op zak. Nee, nee. Gaan we net. De Van Kammers ben de beste meest. Een beetje een twijzelgeval. Ja, een twijzelgeval. Hè.
Nou, ik ga weer nog wel. Ik er aan een kantoor toch. Dus bekijk het maar al. Ze bekijken het allemaal maar. Ik ben weg. Ik ben voort. Zo. Oh, ik is soep nog heel dier. Ik is soep nog heel dier. Jasses. Wat? Hey, hoi. Ja, dat was je weer, ja. Jij hebt bekeken, ja? Mooi. Een beetje dezelfde kleur als jouw sjaal, hè, deze scooter. Beetje dezelfde kleur op dit. Die past er prima bij. Matching colors. Hoi, Max. Ja, hoe valt het? Prima. De verneemste wel zeker. Ja, ik vind het mooi. Ja, ik ben een heid, hè? Ja, ja, hè? Ja. Ik zul het voorheen pakken. Weet je wel goed een stabilizer had? Ja, dat had ik wel eens eerder tocht. Hey, Eduard, gaat u die ja. dingen mij even vertellen? Ja, dat ik betellen, ja. Oké, mooi zo. Wat toen betellen? De Stien Famkes, die willen Ja. graag interviewen, de Signaal. Nou, dan was toch in de wind, dan pak je de microfoon en dan ga je zo interviewen. Zo. Is goed. Ja? Nou. Nee, wacht, ik ben hem wat ik het zeggen. Nee, doe best ik goed in. Ja, doe Ik net. Dat moet Nee. gewoon willen. Het is gewoon willen. Willen is kunnen. Nee, ik ken het net. Ja, willen is kunnen. Kom op, Max. Doe Nee, vooral. nee, doe dat het maar. Ja, uit die comfortzone, maar ook. Dan is ook weer drankjes, hoor. Dan mag het kennen. Hij viel het dan net, hè? De makkemer viel het dan net. Viel het dan net. Ja, maar ik weet gewoon net De wat... makkemer. Ik weet gewoon wat ik op zo'n moment net... Of, ik kom net Ja, meer uit mijn ja, weten. doe eerst nou al te... Ja. Nou, doe ik gewoon te veel, jongens en vrouw van, goh. Ik wil je wel eens een keer onder de zinnenbank lezen hier. Wat kost het? Ja. Ja, dan best een, nou ja, dat is toch een beetje blank. Ik is wel wat bruiner. Ik heb een paar tinten bruiner. Oh. Dit is een zinnenbank. Die niveau wordt steeds leger. Ja, het niveau gaat net omheen. Dat is onzeker, ja. Jongen, dat is weer al hier, dat weet lang hier. Dat vind ik altijd met drank. Als bij drank is zo, de tiert weet ik al. Dus op een gegeven moment dan eerste tiert geworden. Hoe lang stik ik eigenlijk al? Ja, en dan zei ze van, ja, ik ging hem zo'n hoe ik ging op huis aan. En vervolgens is het... Die zei bang dat hij een blauwtje loopt. Ja. Nou, eigenlijk wel, maar er zit er wel een lekker foutje. Oké, Oké, we rennen er nog. We rennen er nog. De bakker, die maakt het meters. Nou letterlijk al meters. Jammer maar even, man. Jongens, deze. De bakker. Oh. Ik ben nog echt in de hoorn, Ik ga niet even binnen. Jongen, als ik niet even binnen, dit is Best wel wel een luid. goal. Dit is wel luid. Als we hier rustig maar rug trokken hier, dan komen we even- op het kantoor uit. Even zien, dit is het café de Spoek. Die is nog net hier, denk ik. hey, je schenkt eens een Guinness. Ja, Guinness, heerlijk. Oh, heerlijk. Ja, heerlijk. Lekker. Nou, ik ga verder. Voordat ze hier beginnen. Die stond er ook bij toen die paar... Beavis and Butthead. Oh, Beavis and Butthead, ja. Oh, hoi. Oh, dat is een oud huisgenoot van mij. Ja, Dat wie is een oud zit- huisgenoot van mij. Mariette. Nee, jong. Ja. We zitten toen aan een Hoi. Guinness in Parijs. Nou, het gaat normaal. Jongens, dit gaat normaal. Oh, jongens. Wat is dat? Ah, ik hier toe Parijs. Oh, Parijs. Ja, je bent wel eens in Parijs geweest, hè? De stad van de liefde. Ja, wie wel leuk. Ja, nee, zeker. Dat is een mooie stad. Meestal wel even een soort van disclaimer. Het niveau is inderdaad, het is gedaald. Ja. Het wiel het bot heeg.
Ik dacht al net dat het leger kwam, maar we zijn op vrij leger belanden. Hoe laat ben we nou? Het is nog geen fjouwer hoor. Ik denk fjouwer hoor. Het is fjouwer. Nee, het is fjouwer voor fjouweren. Fjouwer. Ja, fjouwer voor fjouweren. Fjouwer voor fjouweren. Prachtig, wat een mooi tier. Fjouwer. Geweldige tier dit. Hoi. Hé, is nou fatbike is voort. De fatbike meneer is weer openbaard. Nou. We kunnen wel stellen, de fatbike meneer wordt. Hey, hoi. Ja, we maken een livestream. Oké, cool. Ja, cool hè? Hoi. Waar over? Sorry? Gewoon over Leeuwarden. Ja, gewoon weer Leeuwarden. We lopen de Leeuwarden. Ja, we lopen de Leeuwarden. Ja, sorry. Ja. Nee, ik ga. Nee, ik heb echt cameraangst. Heb je cameraangst? Dat heb ik helemaal niet. Oké. Wat ga je dit weekend doen? Ik ga straks naar Emmen, want mijn beste vriendin woont daar. Ja, verhuis voor de liefde, van Leeuwarden naar Emmen. Jeetje zeg. Ja. Maar we gaan naar carnaval meedoen in Eindhoven, want de vriendin woont daar. Dus we gaan ons carnaval outfit knutselen. Dat is wel echt heel leuk. Ik ben één keer met carnaval in Eindhoven geweest, dat was echt te gek. Nou, ik ben benieuwd, want ik ben er nooit geweest, maar volgens mij gaat het helemaal niet. Ja, nou sowieso, ja. Lampengat. Ja, helaas weinig. Oh, maar dan zien ze meteen dat je niet daar vandaan komt, hè? Ik kwam zeer onvoorbereid daar aan en toen zei een vriend van mij die daar woont, zei van ja, ze wil carnaval. Ik wist het helemaal niet eens. Oké. Dus ik stond er eigenlijk een beetje voor lul, maar goed, het was op zich wel leuk. Nou, vet. Op zich wel leuk. Het klinkt alsof het helemaal niet leuk was. Het was geweldig. Heel koud, volgens mij. Nee, het was echt een hele warme februari. Ik weet niet meer. Ja, het is begin maart, volgens mij. Ja, ergens. Ja, het was toen warm. Oké. Nou, ik had de tip gekregen, niet te warm en niet te koud aangekleed, want je staat en hutje-mutje in de kroeg, maar je moet ook van kroeg naar kroeg, dus het is ook wel weer koud. Ja. Nou, leuke vooruitzichten. Ga ik doen? Ja, tuurlijk, ja. Maar eerst naar Emmen dus. Emmen, ja. Ja, nou, veel plezier in Emmen. Dankjewel. Oké, doei. Goed, oké. Hoi. Emmen. Ik ben hier een keer in Emmen-West en het is best oké. Ik had er eten. Ik ga een beken gewoon. Prima. Ah, lekker toch? Ja, mooie samenvatting van Emmen. Bij Emmen denk ik altijd om Eten en soepen. nee, bij Emmen denk ik altijd om 2 Emmen. Want met Emmen. Emmen. MMM. Wat wie er Bij Drachten, bij Achten. Taaie Emmen? Moet het een doelsteeg dan? Iets met Makkum en nog wat. Je was het door doelsteeg in? Ik heb wel hem. Ja. De WS krijgt iets met Taaie Emmen op het terras. Dat weet je zo. Emmen? Ja, wist je er meer? Iets met Makkum en dan MMM. Makkum maakt het meters. Dat wie het. Ja, Makkum maakt het meters. Nou ja, ik heb wel even. Maar wat was Del? Doelsteeg dan? Ja, was ook één keer door de doelsteeg, maar we kennen ook gewoon die kant uit, hè? Ja, doe dat. Nee, we gaan wel via de doelsteeg. Ja, tot de doelsteeg? Ja, Oké, ging Makkum bepaalt die wordt. Ja. Makkum had het zijn. Ik wil langer Het is trouwens een mooi waar. Ja, je moet ook gewoon langer streamen. Ik vind het leuk. Nog langer streamen. Ja. Je moet gewoon streamen. Ik ga de bord leggen, je moet streamen. Heel de keer weg te streamen. Precies. Streamen. Ja, ambulance. Daar ik wil streamen in van. Is dat? Ja, inderdaad, de politie daar. Politie, ambulance, bij de olieballenkraam. Dat jullie ook even geen oliebaltje. Of misschien juist wel. Harris. Oh. Nou, joh, dit is net goed. Ik mag net de volgende keer net drinken in de stream. Dat is geen goed idee dit. Ja, zo, nee. muziek. Dat is gewoon prima. Mooi. Hij wil wat zitten. Hij wil wat zitten in de bus dan in. Ik ga geen contant, ik ga geen cash. En we hadden nog cash in, die man een sum-up joh. Even een Sips, zei hij. Volgens iemand met een Sips daar. Nee, dan wordt het niet. Sorry. No cash. Geen contant, nou ja. Even pinapparaat. Sum-up. Sum-up. Dat is wel handig, dat ze gewoon sum-up houden. Dan kun je gewoon een kaartje horen en gas. Sorry, dit mag niet, ik zit het... Ja, het niveau is echt ongelooflijk daalt, meisjes. Sorry daarvoor. Oh, de HEMA, dat zit weer aan het verbouwen. Ja, dat is dit ik politie. Is het ik politie? Het liefst is een bagger. Wat is dit nou dan? Applaus. Jongen, ik wist net dat je zo lang live kon. Ik wist het net eens. Hé, daar gaat de politie. Mag ik wat de bas op speutje net? Nee.
Oh, goed gemutst. Die man is goed gemutst. Ah, goeiedag meneer. Mag ik jou wat vragen? Want jou bent goed gemutst. Altijd, mijn hele leven al. Oh ja? Ja, en was iedereen wat zo, dan zag de wereld er beter uit. Ja, inderdaad. Ja, maar maar jou weer dus al goed gemutst en toen had je een moedsdef verkocht. Ja, dan kan iedereen het zien. Dat is het voordeel ervan. Ja, want ik dacht wel van, nou, deze man kan ik wat vragen, want deze man is goed gemutst. Ja. Zeer zeker. Altijd, zelfs in bed. Dus, wat, zelfs in bed? Ja, zelfs in bed, ja. Nou, dat is gekkigheid hoor. Ja. En wat zie je dit weekend, man? Nou, het hangt vanaf wat het weer doet. Afhankelijk van het weer, wat doe je dan? Nou, het is nou droog, dus dan kunnen we wat boodschapjes doen. En morgen zien we weer verder. Wie dan leeft, wie dan zorgt. En dat is zondag precies hetzelfde. Dus, heel simpel. Ja, nou, super. Ik wens je nog een nieuw weekend. Hetzelfde allemaal, jullie alle drie. Ja, dank u wel. Het is, het is goed begonnen, dus dat is mooi. Ja, dat zeker weten. Ja, nou, goed zien. Ja, okay. Hoi. Goed zien. Hoi. Dat is weer een leuke man. Ja, weer heel leuk man. Goed gemutst. Ja, goed gemutst. Hoi. Nou, ik was in de veel, ja, die stieren vroeger bij die mensen bij de potmargen, ja, dan dronken we in een beker. Ah, de potmargen, de wier. Potmargen, ja, dat was een beetje begonnen haast, hè. Goh, jongen, dat viel, ja, het viel gewoon echt als oerenlien. Ja. Dat weer de potmargen weer. Ongelooflijk zeg, want dat is een livestream allemaal net. Het wordt nou 3 uur. Je neemt nog steeds op? Hij neemt nog steeds op. Ongelooflijk. Jeetje. Het is echt een goede aankoop, die dummy accu. Ja, die had je een dummy accu gekocht, hè, voor dat ding. Prachtig. De koffieshop zei het echte nieuws. Ja, nou ja, van wat had je dan? Laura V zei het geen chagrijn. Nee, geen chagrijn, nee, zeker niet. Nee, leuk. Nee, heel aardig man. Dit is een vrouw, ik ben aan het chappen. Ja, goeie. Hoi. Hoi. We krijgen een vraag van A. van der P. Ja. Welk drankje vinden jullie het lekkerst? Nou, wat is het lekkerst? Het volgende drankje. Nou, ik vond die Jeger wat lekkerst. Ja, Jeger wil wel lekker, ja. Jegerbom? Jegerbom nemen. Oh, Jegerbom, ja, wat is dat nou? Ik had ooit een keer, ik ben ooit een keer kelner / barman in Grace. En toen zei ik hier van, goh, ja, je wil een Jegerbom. Nou, ik zei, ik heb geen idee wat het is. Nou, ik zei, mij is hetzelfde en ik maar in. En toen had ze me uitlijnen wat weer. En toen had ik het gehoord. Toen had ik het opdronken. We gaan een superchat. En toen weet ik nooit meer hetzelfde. Nee, echt. Gaan we een superchat mist? Van waar? Oh, van Gabber 1986. 12,50. Kom op. Nog even een drankje naar keuze ergens. Oké. Nou. Wordt nog hier een drankje ervan en dan... ja, hier een drankje. Dan geven we een nieuwjaarsborrel. Ja, op de doelsteen. Ja, weer de doelsteen nemen we een drankje. Come on. Oliebolletje, zei het R van den Berg. Ja, oliebolletje weet ik niet. Ik weet het maar die oliebol, dat kan altijd heel gek vallen. Dan weet je maar nooit waar het valt. Maar goed. We gingen aan de bocht om in de doelensteeg in. Sigrid Hartman zei het, Jegerbomb is met energy. Nou, ja, klopt. Het is een... Wat ik toen maken heb ik van me een soort van groot tumblerglas, een normaal whiskyglas. Daar doe je dan een Jegerglasje in. En dan doe je de energy eromheen en drink sauswater in één keer op. Ja, toch? Ja, gaat goed, toch? Klopt. Ja. Maar even een Jegerbomke in het doelbar, zei Dirk. Ja, de doelenbar. Dat is hier. Maar als je het doelenbar, dan zit het wel echt ergens in een soort van gay god, denk ik. Ja, dat denk ik. Dat is daar. Ik heb net naar de Prins. We gaan weer in het naar de Prins. En dan kan ik zo de roer stekken daar. Ja, het kan best dat de stream dan valt. Nee, we rennen naar de Prins. The Prince. The Prince. Maar even een Jegerbom. Ga maar even naar de Rus. Ja, dat ken ik, de Rus. Ja, we komen naar de Rus. Tante? Ja. Dat is die tante. Ja, we gaan naar de Rus. Heel goed idee. We gaan naar de Rus. Dat is mijn tante? Ja, de Rus. Dat is mijn tante. Ja, die tante zit ik mij. Die zit van Oranjewijk? Ja, daar bel ik. De Oranjewijk-tante. Daar wie we toen West, met die Ayn. Ja, daar hebben we die aangebracht. Ja, hebben we aangebracht. Oh ja. Daar sliep ik van.
Daar sliep Oh, is ik het van. Stefan? Oké. Daar sliep ik van, ja. Oh, gezellig. Leuk. Hendrik Kooistra zei, jou me maar een boswandeling kasses. Een boswandeling kasses? Man, dat klinkt echt per se heel lekker, maar waar zult het zeggen? We kennen via de markt, echt. We kennen via van alles. Gewoon Dead Zone voor PC. Ja, oké, dan rennen we gewoon terug trooieren. Dan rennen we samen, dan rennen we eromheen via het stationsplein en dan de Rus. Ja. Dan had ik zicht op het kantoor. En mij. Oh. Ja, Oh jongen, ik ben ook wel hartstikke. Wat was er nog? Nee, valt daar. De droeviaste man. Hé Bram. Die tante zei het, de aim weer heerlijk. Oh, de aim weer lekker. Nou jongens, we willen hier een aim bestellen bij Bram. Lit een superchat achter, dan zie ik het adres met een brengt er ze. Wauw. Oh. Karmeliet, een Karmeliet triple. Oh, heel die goed zien. Oh ja. Hier Jegerboom, zo'n lekker Karmeliet triple. Oh. Alsjeblieft. Die telefoon is haast leeg. Die telefoon is haast. Yes, even opleiden. Ja, ik zeg het chat. Een straal, ja. Dat kan we doen, wat. Jeetje, joh. Een straal, ja. Ja, dat gaat er nog wel goed. Mag met hem resetten, denk ik. Ja, maar bel je? Ja. Of data is ook, ken ik nog. Nee, dat ken ik niet. Die moet erop. Dat is gewoon vol geld. Hey, hij doet wel weer. Je doet het, hè? Ja. Nou, dan Hey. Dan gaan we verder. Waar binnen we? Dan gaan we verder. Nou, waar binnen we? Fantastisch net. Geweldig. Ik ben echt al benauwd dat het vod weer. Zie je me wel de meeste keer, hè? Ik dacht heel wat waaien zo, maar het valt eigenlijk best wel ta. Kijk qua wien. Ad een karmeliet. Wat? Ad een karmeliet. Voor een tientje wel. Hoor Een net. tientje. Nee, nog niet. Nee, hè? Een grapje. Een kopstoot jeneverbiertje. Kopstoot jenever, dat is maar jenever en pils. Dan neemt ze een jenevertje en een wat is het? Nee, die smarten ik wel. Ja, die worden een aparte. Oh. Ja, ik weet het niet. Ik denk als een karmelietje arts dan naar rechtstreeks aanbiedt, denk ik. Ja. Dan trek ik aan Dexa. Dan we net ha. Waarom slaat die man in het veel, hoor? Nou ja, die man die, ja, ik denk het. Die dood net. Die is net 100. Wissel even Shane. We rennen naar de rust aan, dan krijgen we niet en dan... Wie zo naar de prins? Ja, maar ik ben al voorbij al, we zijn naar de rust nou. Want zijn tante die zei van, wat in de rust. Oh. En wat zijn tante zei, dat doen we. Waar zit de Russikkel, hè? Die zit om hoekje linksaan. Zien hoe is kantoor? Ja, het is nu eens kantoor. We kennen vanuit de rust kennen we het kantoor zien. Ja, we zoeken een kantoor uit. Op het hoekje. Daar zit Ja, niet de walk to go of zo. De walk me. Walk me. Ja. Walk me. Walk me. Walk me. Walk me.
Bok maar. Ik vind het goed die film ook weer, man. Wat is Jim Carrey? Ben wie Jimmy Euro het zien kan? Nee, Jimmy Euro gaan we net zo. Jim Carrey. Oh, een beetje die ballon in wat voor soort wereld. Een streamwereld. Nee, ik kijk net. Ik weet net, jong. Kootje Zuid, die heeft ze niet alle 24 in het krat. Ja, dat is ook een mooi neer. Die had ze er al aan te... Oh, tik erop aan. Bram, dat had wel meestal al... Shotje Strorum 80. Nou, hou maar op, joh. Hey, wat is dit, joh? Meestal wil ik gewoon zeggen hoe... Wat is dit, ha? Ja, ze willen gewoon zeggen hoe je in coma rijdt en in het ziekenhuis komen. Ja. Wat tante Zuid gebeurt, haha. Oh, ja, dat gebeurt zeker. Ja, wat tante Zuid, dat doen we. Tante Liederwij de baas. Die bepaalt. Bas Zuid ken je hem kroepend naar kantoor. Kroepend? Nou, net kroepend. Het horloge herkent dat u aan het snel wandelen bent. Waarin het de hut? Daar komt het op del, waarin het de hut? Naar de rus. In de rus naar de rus. Tequila speciaal. Zout, opsnuiven, citroen in je oog en dan het shotje achterover. Nou, ga ik wel eens dienen, hè? Mensen, dit leest wel in die chat, dit stoere mensen. Ja. Jeetje, jongen, slecht ideeën al, ja. Hey, de bel had iemand. De bel die? De bel die op de Nokia. Ja. Suzanne, die vriendin belt. Oh, die vriendin belt. Oh ja, dat is een bel, ja. Oh, wel opnemen. Ja? Is dat zo? Kan je het voorstellen? Kan je een nice ding of zo? Wat voor auto is het? Ja, dat is Marcel. Die mag even aan de kant. Is er een beter hoor? Ja, best. Ik ben nog even in, ja? Oké, dat zo. Scherm is uit. Oh ja, hij is leeg. Het is helemaal leeg. Ja, die is leeg. Helemaal leeg. Ja, Nou, ik word even in het kantoor in. Ja. Want ik word even wat met auto's doen. Ja. Met auto's regelen. Auto's ondersteunen. Zo, succes. Ik hoop dat die opname goed Ja, is. dat hoop ik, Oh, maar geef je dan aan de rust? Oh. Nou, we nemen de stream hoor. Het is heel raar.
Oh, ja, dan weet je al je ouders te springen. Nou mensen, we zijn inmiddels gearriveerd. Dankjewel Laura trouwens voor die mooie superchat nog even. We zijn inmiddels gearriveerd. Ja, het is gewoon even vast. We zijn gearriveerd op onze eigen nieuwjaarsborrel. Daar zijn we daar een lekker drankje van. De Jägerbomb, weet ik niet of we die hier hebben. Ik denk het eerlijk zijn net, maar een lekker beker wil ik zo meestal daar. Ja, een lekker beker. Daar hebben we bier gedronken. We gaan daar een hele lekkere borrelplank. Dus het komt eigenlijk goed. Meestal een tegentank voor het Jen. En waar weet hoe na je weekend? Ik denk het wel toch? Ja, ja na je weekend hè? Ja? Oren wieken. Oren wieken? Iets met een drank misschien? Nee, dat hele net Nee? volle. Nee, is dat erg? Nee, dat is niet erg. Wat zegt Jen? Nou, mensen. Dat kan... Dat bedoel ik. Het kan net elke keer. Nee, volgende keer een evenement hè? Ja, dan maar meteen beter plannen. Ja. Kom goed, mensen. Ons Jen hè? Nog van weekend. Nog een weekend. Hoi, ons Jen.